Oké, goedemorgen iedereen. Welkom. Blij dat jullie er zijn. Ja, het is een beetje een kort dag geleverd allemaal. Ik heb dit in ongeveer een week, anderhalve week allemaal moeten doen, dus promotie was niet heel lang. Ik heb misschien maar 5 dagen geflyerd of iets dergelijks. Dus daarom is er niet heel veel mensen aanwezig, maar ik ben blij dat jullie er zijn. Ja, dit is mijn eerste lezing voor groter publiek. Ik heb op kleiner schaal heb ik het wel gedaan voor mensen. Persoonlijk heb ik ook heel veel mensen begeleid al. Maar dit is voor wat groter publiek is het eerste. Ik ben zelf uit Nederland. Ik was nu even in Suriname, dus ik dacht ik doe even een lezing hier. Zodat mensen... Oh ja, kan iedereen mij trouwens goed verstaan? Kan iedereen mij goed verstaan of moet ik de microfoon gebruiken? Kan iemand mij niet verstaan dan? Nee. Oké. De lezing, dus jullie hebben zeg maar een bedrag betaald, dat is onkosten. Jullie krijgen later in de pauze krijgen jullie een salade vandaag en morgen een smoothie om te proeven. En dit zijn gewoon puur onkosten voor dat en administratie en al dat soort dingen. Flyer maken. De lezing, de informatie is in principe gratis, maar donaties zijn altijd welkom. Dus dat is vrijwillig. Dit is geen medisch advies, dus overleg altijd met je dokter. Denk zelf goed na, doe zelf je onderzoek. Dit is meer ter informatie. Oké, dan zal ik even een beetje vertellen over wie ik ben. Mijn naam is bedoeld. Ik ben op dit moment 30 jaar oud. Ik ben geboren in Nederland. Mijn ouders komen uit Suriname. Voorouders uit India. Hindoestaanse afkomst. Zeg maar toen ik 12 jaar oud was, toen 13, 14 jaar oud was, toen begon ik een beetje voor mezelf na te denken. En toen ging ik om me heen kijken van wat gebeurt er eigenlijk in de wereld. En wij hadden het altijd heel goed in Nederland, in het Westen, wij hebben alle rijkdommen. Maar andere landen die hadden het helemaal niet zo goed, voornamelijk landen met mensen van donkere afkomst. En ik dacht van, hoe kan daar zo'n grote scheiding in zitten? En ik kwam er dus tot de conclusie van, er was kolonialisme, slavernij, ze hebben al die landen uitgebuit, die mensen misbruikt voor hun eigen voordeel. Ik dacht dat is niet goed, ik wil niet werken voor zo'n systeem. En toen dacht ik wil ook niet naar school. Want school, wat leer je op school? Je leert om te werken voor zo'n systeem. Maar ja, je hebt leerplichtwet en al dat soort dingen, dus ja, je moet wel naar school. Ik heb uiteindelijk een tweetalig VWO afgemaakt. Ik ben toen naar de universiteit gegaan, maar ik wist al dat ik het niet zou doen, dus na een halfjaartje was ik gestopt. Toen zag ik zeg maar het probleem, maar ik zag nog niet de oplossing. Dus ik dacht, oké, die oplossing komt wel. Toen ik zeg maar 19, 20 jaar was, toen las ik een boek, The Secret, van Rauw. Raad ik ook iedereen aan. Nummer 1 boek wat ik iedereen aanraad. Het nummer 2 boek is You Are The One van Curtis Blackson. En toen dacht ik, oké, dit is de oplossing. Maar het gaat zeg maar over de wet van de aantrekkingskracht, Law of Attraction, dat jij zeg maar zelf jouw realiteit creëert door middel van je gedachten. Maar toen ging ik dieper op het onderwerp in, ik ging meer cursussen volgen. En toen zag ik van nee, het onderwerp is veel breder en veel dieper. Misschien is het een onderdeel van de oplossing, maar het is nog niet de oplossing zelf. Dat was eigenlijk een beetje waar mijn spirituele reis begon, theoretisch. En toen in maart 2010 heb ik een cursus gevolgd van Art of Living van Sri Shankar. Dat heb ik toen 2,5 jaar lang elke dag gedaan. Die oefeningen wat je zeg maar daar krijgt te doen, je leert. Misschien op 1 hand, maximaal 2 handen kan je tellen de dagen die ik het niet heb gedaan. Toen ben ik in 2012 uit Nederland vertrokken. Ik hou zelf niet van een westerse levensstijl, dat is totaal niet mijn ding. Dus in die tijd, vlak voordat ik vertrok, had ik een swami, een hindoe-monnik, leren kennen in Nederland. Ik ging 3 maanden lang zeg maar, bij hem heen en weer lessen volgen. Ik verbleef een tijdje ook in zijn ashram. En toen zei hij, hij is zelf van Suriname. Toen zei hij, ik ga naar Suriname, als je wil kan je met mij meekomen. Kan je daar in de ashram verblijven een tijdje. Dus toen was ik in 2012 vertrokken, was ik 2 maanden hier. Dus op 4e rij was Kwata, Paramaribo Mission. Ja, Swami Rauw.
was ik bij hem een tijdje en toen was ik naar Peru vertrokken. 2 maanden, ging backpacken, Bolivia, 12 dagen heb ik rondgereisd. Toen was ik weer 2 maanden in Nederland en daarna ben ik naar India vertrokken in 2013. Toen ben ik daar 2 jaar heb ik in India gewoond. Toen werd mijn nani, mijn moeders moeder, werd ziek, oma. Ben ik teruggekomen naar Nederland, ben ik een jaar in Nederland gebleven en toen ben ik weer naar India gegaan, ben ik 2 jaar in India gebleven, heb ik 2 jaar in India gebleven. En toen ben ik vorig jaar zeg maar, teruggekomen en nu ben ik ongeveer een jaartje in Nederland. Ik wil weer gaan, maar ik zie wel wanneer. Dat is zeg maar een beetje mijn, ik heb op verschillende plaatsen geleerd, het een en ander gedaan. Ik heb onder andere een 200-urige yoga training teacher course gedaan in Rishikesh. Ik geef nu zelf ook yoga les in Nederland. Ik heb een Vipassana cursus gedaan waar je leert mediteren. Dus ik heb verschillende dingen gedaan. Uiteindelijk hoop ik mijn Sadhguru te ontmoeten. Mijn guru die mij wat duidelijker op mijn spirituele pad kan begeleiden. Dat is een beetje mijn spirituele reis. Dan voeding. Toen in 2010, toen ik die cursus had gedaan, toen ben ik ook vegetariër geworden. Eigenlijk had ik van tevoren bedacht van, na die cursus wil ik vegetariër worden. Maar tijdens die cursus voelde het voor mij alsof het spiritueel heel diep ging. En daarna had ik ook gewoon geen behoefte meer aan vlees. Die behoefte was gewoon weg. Dat was 2010 en toen in 2015, vlak voordat ik naar Nederland kwam ik een swami tegen. Ik was 14 trouwens nog, in India. En hij zei mij, ik kan jou leren mediteren in 3 maanden. Echt mediteren. Daar had hij een aantal voorwaarden voor. Een van die voorwaarden was dat je rauw moest eten. Ik wist toen al over rauw voedsel, ik had het een en ander geleerd. Ik was verschillende tijden, was in korte periodes was ik rauw. En hij zei minimaal een maand lang rauw. En als het kan, minimaal 3 maanden. Hij zei om wat ik jou wil leren, daarvoor is dat nodig, want anders kan je die niveaus van bewustzijn niet ervaren. Toen wilde ik het eigenlijk gelijk oppakken. Maar ik ging een bepaalde yoga schoonmaaktechniek doen, genaamd Shankar Prakshalana. En die is heel rigoureus. En dan moet je op je dieet letten, heel erg. Dus toen kon ik het niet doen. Toen uiteindelijk ben ik in Nederland ermee begonnen. Dat is in augustus 2015. Dus dat is nu meer dan 3,5 jaar. Ik heb heel veel gevast ook. Morgen gaan we wat meer dieper in over vasten. Vandaag gaat het meer over rauw veganisme. Dat is een beetje in het kort mijn verhaal. Dan weten jullie ook wie ik ben. Oké, het eerste gedeelte is eigenlijk over het openen van je geest om deze kennis beter te kunnen ontvangen. Vaak hebben we al kennis. Die zit er al, dus mensen weten al over voeding, en nu specifiek over voeding en dergelijke. Dan is het heel moeilijk om nieuwe kennis tot je te nemen. Waarom dit belangrijk is, zeg maar dat je je hersenen niet afsluit. Er is iets dat noemen ze unrealistic optimism, onrealistisch optimisme. We hadden onderzoek gedaan en ze zagen dat zelfs al willen mensen wel, er is een soort mechanisme in hun hersenen dat eigenlijk afsluit. Zodra jij tegen hun wil ingaat, dus stel je voor jij hebt bepaalde gewoontes, verslavingen, behoeftes, verleidingen. Dat is wat jij graag wil volbrengen, zeg maar. Je wil die behoeftes, wil jij volbrengen. Als iemand dan komt en hij vertelt iets wat er tegen ingaat, ook al wil jij luisteren, ook al ben jij gewillig om te luisteren, wat je doet is je sluit je hersenen af. Dus het is goed om een beetje inzicht te krijgen in hoe de hersenen werken. Er wordt gezegd dat 5 tot 10% is je bewuste geest. Dat weet je, je denkt erna, je hebt je gedachten, heb je bewust. Maar 90 tot 95% is onderbewust. Daar ben je niet bewust van. Het gebeurt, je krijgt wat gevoelens door en zo, maar dat is eigenlijk een soort automatische cassetteband. Die blijft zich afspelen, En daar heb je eigenlijk helemaal geen weet van. En dat is waar het grootste gedeelte plaatsvindt. Dus dat is goed om even te weten. Ik ga je kennis geven wat je misschien nog nooit hebt gehoord. Misschien ben je er enigszins bekend mee. Dus als je er niet bekend mee bent, kan dat dus veroorzaken dat je je geest afsluit.
Vaak hebben mensen op de plaats waar nieuwe kennis moet komen al kennis. Daardoor kunnen ze die nieuwe kennis niet daar plaatsen. Dan heb je al zeg maar iets wat er tegenover staat en dan ga je dat gaat tegenwerken. Dus je gaat zeggen nee, dat is niet waar. Je hersenen gaan dat automatisch doen. Probeer dat even voor jezelf door te hebben tijdens de cursus en probeer die kennis toch tot je te nemen. Er is een kort verhaal. Er was ooit een professor uit het Westen en die had heel veel geleerd en hij hoorde van ga naar China. Daar kunnen ze jou misschien wat meer leren. Kijk naar een leermeester. Zoek voor een leermeester. Dus hij was gegaan naar China. Hij kwam bij een leermeester en die leermeester zegt kom zit met mij. En die professor begint te vertellen, ik weet dit, ik weet dat, ik weet zus, ik weet zo. Hij zegt, ik heb gehoord in het Westen dat ik bij u moet komen om te leren. Ik heb al dit geleerd. En die spirituele meester zegt, oké, laat me een beetje thee voor je brengen. Dus hij geeft een kopje aan die man en hij begint in te schenken. En op een gegeven moment loopt dat kopje loopt over. En die man denkt, hé, dit kopje is vol, hij blijft gieten. En dat water komt richting hem. En dat gaat bijna op hem vallen. Hij denkt, hé, dadelijk word ik nat en word ik verbrand. Hij zegt, meneer, die kopje begint over te lopen. Hij zegt, ja precies. Jouw kopje is ook vol. Hoe ga ik iets erbij schenken als het al vol is? Dus het moraal van het verhaal is, maak die hoofd leeg. Maak het kopje leeg, zodat er iets ingeschonken kan worden. Empty your cup, noemen ze dat. Empty your cup and sit before a fact like a little child. Maak je kopje leeg en zit voor een nieuw feit als een klein kind. Een klein kind, je weet, is altijd nieuwsgierig. Waarom? Je moet die vraagt 100.000 dingen. Je gaat altijd nieuwe dingen willen weten. Proberen jullie vandaag ook een beetje zo te zitten. Natuurlijk, ik zeg niet dat je moet aannemen wat ik zeg dat het waar is. Je moet altijd je eigen onderzoek doen. Alsjeblieft, doe je eigen onderzoek. Dit is meer als een soort een zaadje dat geplant wordt. Leer van mij, neem andere dingen en maak daarvan zelf jouw conclusie. En waar komt je huidige kennis vandaan? Meestal is dat je ouders, school, waar we het vandaag over gaan hebben is voedsel, dus de voedselindustrie, diëtisten, de medische wetenschap en dergelijke. Als we gaan kijken zeg maar, naar de resultaten die de huidige medische wereld heeft, dan zou ik zeggen dat zij niet echt succesvol zijn. Je ziet nog steeds mensen die zijn extreem ziek, mensen hebben overgewicht en weet ik veel wat. Zelfs al geven zij goed advies, dan heb je een heel systeem daaromheen wat het tegenwerkt. Dus begrijp ook waar die huidige kennis die jullie nu hebben, waar die vandaan is gekomen. En wat voor resultaten zij behalen. Dat is niet altijd even positief. Dus mensen zien dat nu ook. En dan gaan ze op zoek naar alternatieven. Dan heb je heel veel verschillende alternatieven. Sommige werken wel, sommige werken een beetje, sommige werken niet. Wat er dan vaak gebeurt is, je hebt de huidige established, de gestabiliseerde, zeg maar, de kennis die door de school en de medische wetenschap wordt uitgedragen. En dan heb je de alternatieven. Maar alternatieven zijn eigenlijk heel breed, maar wat zij doen is ze zetten die twee tegenover elkaar. Als er dan bepaalde dingen in die alternatieven niet kloppen, wat ze dan zeggen, alternatief is niet goed. Terwijl misschien zijn er andere alternatieven die wel goed zijn. Dus denk ook niet gelijk alternatief is slecht. Het is sowieso goed dat jullie dit zijn. Betekent al dat jullie open-minded zijn voor dit soort dingen. Je hebt zeg maar de hero's journey, noemen ze dat. Dat is de heldenreis. En de eerste stap daarin is de spirituele oren om de boodschap te kunnen horen. De tweede stap is om het uit te gaan voeren. En daarna is het om datgene wat je hebt geleerd ook uit te dragen aan de rest van de mensen. Dus het is sowieso al goed dat jullie hier zijn. Dus neem sowieso die kennis op. Kijk wat je er zelf mee wilt doen. Dat is je eigen keuze. Ik denk dat het goed is om het in ieder geval uit te proberen. Desnoods voor een paar dagen misschien. Ik zou aanraden 7 tot 10 dagen. Als we het gaan, morgen ga ik dat sapvasten uitleggen. Dat is specifiek wat ik bedoel. Probeer het 7 tot 10 dagen uit. Waarom zeg ik 7 tot 10 dagen? Er is zeg maar een soort transitieperiode. De eerste paar dagen hebben de meeste mensen hebben last. En dat is meestal tussen de 3 en 6 dagen dat mensen zeg maar die transitieperiode hebben en niet echt die
positieve ervaringen voelen. Dus dan voelen ze nog een beetje, ze kunnen zich zwak voelen, misschien hoofdpijn, al dat soort dingen. Maar na die periode, dan schiet het eigenlijk omhoog, heb je meer energie. Dus dat is eigenlijk vanaf dat verschilt per persoon. Sommige mensen hebben helemaal geen last. Die hebben gelijk vanaf de eerste dag voelen ze zich gelijk goed. Sommige mensen doen misschien een tijdje. Waarom zeg ik 10 dagen, dan heb je ook een aantal dagen om het even te voelen. Het is goed om het te doen wanneer je nog geen problemen hebt. Sommige mensen die denken, ja, laat het maar. En dan wanneer ze ziek zijn, denken ze, hey shit, had ik het toch maar gedaan of wat moet ik nu doen? Maar dat is eigenlijk een punt waar het een beetje lastig wordt. Waarom? Dan ben je ziek en dan heb je het nooit ervaren en dan ben je bang. Dan ga je vaak sneller luisteren naar wat de dokter zegt in plaats van die alternatieven. Terwijl, als je het daarvoor al had gedaan, had je het al ervaren en dan weet je van, oh, dit is wat het met mij heeft gedaan. Ik weet wat ik nu moet doen. Heb je meer zekerheid, meer vertrouwen in het proces. Dus ik raad aan, doe het liever nu dat je nog gezond bent en op het moment dat er iets fout gaat, dan weet je, oh, dit moet ik doen. Uiteindelijk raad ik aan om het gewoon standaard te doen, maar dat is dan aan ieder. Oké. Dan gaan we nu naar hoe het lichaam werkt. Heel simpel uitgelegd. Dit is de uitleg van Dr. Robert Morse. En hij zegt, het lichaam bestaat uit niets anders dan een hoopje cellen en 2 vloeistoffen. Hij zegt een bunch of cells and 2 fluids. Overal in het lichaam heb je dat. Cellen en 2 vloeistoffen. Vloeistoffen zijn bloed en het lymfe. Je hand, cellen, lymfe, bloed. Je hart, cellen, lymfe, bloed. Je lever, cellen, lymfe, bloed. Overal waar je gaat kijken. Heel simpel uitgelegd. Bloed is als de keuken, lymfe is als je badkamer. Het bloed die voedt alle cellen en het lymfe is zeg maar een soort van riolering, daar gaat alle viezigheid in. Die brengt het viezigheid weg. Elke cel is eigenlijk zeg maar als een soort lichaam. Een lichaam op zichzelf, het heeft metabolisme. Net als hoe wij voeding nodig hebben voor energie en al onze processen om ons lichaam op te bouwen en dergelijke. Dan hebben we metabolisme, verwerken we het. Wat gebruikt moet worden, gaat het lichaam in, gebruiken we. En dan heb je uitscheiding, dat gaat naar buiten. Ontlasting. Zo heeft elke cel dat ook. Hij heeft voeding nodig, de bloed brengt de voeding er naartoe. Heeft die metabolisme en het afval gaat in het lymfesysteem, dat gaat weg. Elke cel is eigenlijk als een soort baby. Die moet ter plekke behandeld worden. Een baby gaat niet naar de keuken om zijn eten te maken en dan gaat hij eten en dan gaat hij vervolgens naar het toilet om te poepen. Zo werkt het niet. Je moet naar die baby toe, je moet hem drinken geven, melk geven. En als hij heeft gepoept moet je die luier verschonen. Alles moet ter plekke. Zo is het ook voor elke cel. Daarom gaat het bloed er naartoe en dan gaat het lymfe, die haalt het weer weg. Het lymfesysteem is 3 keer zo groot als het bloed. Bloed is maar een kwart van de vloeistoffen. Het lymfesysteem is 3/4 van de vloeistoffen. En welke dokter praat ooit over lymfe? Niemand. Ze weten het, ze weten hoe het theoretisch werkt, ze weten de anatomie, maar praktische toepassing kijken ze eigenlijk niet naar. En lymfe, dat is waar de meeste ziektes de oorzaak hebben. Daar ga ik later over vertellen. Je bloed is basis. Je hebt zeg maar zuur, een zuur pH-graad. 7 is neutraal. Alles boven 7, dat is base of alkaline in het Engels. En daaronder is zuur. Je bloed is base. En je lymfe die is zuur. Viezigheid is zeg maar zuur. Dat kan je ook zien als je zeg maar een baby hebt en hij heeft gepoept en je hebt die luier te lang niet verschoond, dan worden die billen zeg maar rood. Want het schuurt soort van. Het is zeg maar zuur, dat is erosief. Het schuurt, dat maakt dingen kapot. Dus lymfe is zuur. Hoe werkt het zeg maar? Dus die viezigheid moet het lichaam uit. Dat gaat middels de nieren. Dus die viezigheid komt in het lymfe terecht. Dan is het 3 pH, dat is heel erg zuur. Dan gaat het naar de lymfeklieren. De grootste lymfeklieren zitten in de oksels, hier bij de keel en in de liezen. Maar er zijn nog meer, maar dit zijn de 3 grootste. Die gaat daar naartoe. Dan heb je daar bacteriën als je gezond bent.
die zetten het om in 6 pH. Nee, ja, in 6 pH. Dan wordt het minder zuur. Dan gaat het richting die 7, toch? Dat is neutraal. Dus dan wordt het minder zuur. Vervolgens gaat het naar de nieren. En de nieren die filteren de viezigheid eruit en dat gaat via je urine naar buiten. Welkom. Als dat niet het geval zou zijn, dan is het te zuur voor je nieren om te filteren en daarmee beschadig je zeg maar je nieren. En dan ga je ook plassen, dat doet heel veel pijn en zo. Dus je plas moet niet te zuur zijn. Je kan zien of je kan het testen of je nieren filteren of niet. Je hebt een urine test, dus een urinetest. Wat je doet is je gaat, voordat je gaat slapen, moet je 2 tot 3 uur moet je niks eten of drinken. De volgende ochtend moet je in een potje plassen, in een glazen potje. Dan moet je kijken in je plas. Als het helder is, dat betekent dat er geen viezigheid eruit is gefilterd. Als er zeg maar een soort, als het onhelder is, als er bijvoorbeeld vlokken in zitten, of er is een soort wolk erin, of je ziet kristallen, iets erin. Als het niet helemaal helder is, dat betekent dat er viezigheid eruit is gegaan in de avond, zeg maar. Dat is goed. Misschien zie je het niet gelijk, zet het potje en 24 uur later moet je kijken. Sowieso ook als er iets in zit, kijk alsnog later, dan wordt er meer. 24 uur later moet je nog een keer kijken en dan ga je misschien wel zeg maar zien. Sediment noemen ze dat in het Engels. Neerslag is dat in het Nederlands. Dan ga je misschien zien een wolklaag of iets dergelijks, misschien moet je het even ronddraaien. Als je dat ziet, dan is het goed. Als je dat niet ziet, dan filteren je nieren niet. Misschien heb je nierstenen of iets dergelijks. Als je nierstenen hebt, dan heb je verschillende kruiden. Ik was laatst bij Dennis Taunaar geweest. Ik weet niet of jullie hem kennen. Hij zit op Lelydorp. Hij heeft een biofarm, een biologische boerderij zeg maar. En daar geeft hij ook rondleidingen. Ik raad aan om daar een keer langs te gaan. En het kost wel wat geld. Peking Suriname heet het. Hij verkoopt spullen, het heet Boomsani. En hij heeft ook verschillende kruiden die die nieren zuiveren. Je hebt een ander kruid, dat is een Amazone-kruid, dat heet Chaka Piedra. En het betekent letterlijk stoonbreker. Die gaat ook stenen en dergelijke in je nieren breken. Dus dat soort dingen kunnen helpen om die nieren weer op gang te krijgen. De dieet wat ik uit ga leggen gaat het ook helpen, vasten gaat het ook helpen. Dus je gaat misschien, nu heb je dat misschien niet, maar over tijd kan je dat wel weer krijgen. Het is belangrijk, want als dat niet gebeurt, betekent het dat die viezigheid binnen blijft. En dat is iets wat je niet wil. Dan gaat het lichaam het op andere manieren naar buiten proberen te brengen. Dit is ook, dus als die viezigheid binnen blijft, dat is ook de oorzaak van de ziek worden. Het lymfe heeft zeg maar een tolerantiepunt. Je kan viezigheid erin blijven dumpen. Maar op een gegeven moment heeft hij een grens. Dus als we hebben onszelf beschadigd, ons lichaam is beschadigd. Iedereen van mijn generatie heeft sowieso beschadigde nieren. De generatie hierna gaat nog erger zijn, tenzij we wat gaan veranderen natuurlijk. De generatie hiervoor is nog wel oké, maar die hebben door hun leven heen hun nieren beschadigd. Dus onze uitscheidingsorganen werken niet meer zo goed, het filteringssysteem werkt niet meer zo goed, dus die viezigheid wordt meer. Daarnaast is onze omgeving beschadigd, we hebben overal chemicaliën, zware metalen, we eten dingen die niet goed zijn. Dus die viezigheid wordt meer en die uitscheidingsorganen die werken minder goed. Dus er komt meer viezigheid in het lichaam. Die lymfesysteem heeft een tolerantiepunt. Als het lymfesysteem het niet meer snel genoeg eruit kan werken en het bereikt die grens, die viezigheid moet ergens naartoe. Het kan er niet uit, het kan niet meer in het lymfesysteem. Wat gebeurt er dan? Gaat hij terug de cellen in. Die cellen begrijpen van ik ben een deel van een groter geheel. Dus ze gaan hem ook niet meer, ten eerste gaan ze niet kunnen dumpen in het lymfe, want het zit al vol. En daarnaast weten zij van ik moet het niet dumpen in het lymfe, want als het daar terecht komt, dan gaat het hele organisme dood. Ik offer mezelf wel op. Dus die viezigheid die gaat terug de cellen in en dat is waar ziekte zeg maar plaatsvindt. Want het is zuur, dus het is beschadigend, het is erosief. En die cellen gaan dan kapot. En dan begint zeg maar ziekte te ontstaan. En dat heeft dus te maken met viezigheid buitenaf. Er is te veel viezigheid buitenaf, dat komt naar binnen. En viezigheid van binnenaf, want het is gewoon metabolisme, celmetabolisme. Viezigheid is eigenlijk normaal. Net als hoe wij eten niet voor poepen, dat is normaal. Het is niet dat je niet gaat poepen. Je poept altijd. En zo is ook je celmetabolisme. Je cel gaat altijd afval uitscheiden, dat is normaal.
En in een goed gezond lichaam en een goede omgeving zou het in balans blijven. Die viezigheid, die hoeveelheid viezigheid zou gewoon weer naar buiten kunnen gaan. Via je uitscheidingsorgaan. Maar nu wordt dat dus minder. Dokters die kijken vaak symptomatisch. Dus ze kijken naar symptomen. Ze kijken bijvoorbeeld, heb je last van je hart? Dan ga je naar een cardioloog, die gaat alleen naar jouw hart kijken. Heb je last van je lever, ga je naar iemand die specifiek voor die lever gaat kijken. Heb je last van je nieren, ga je naar iemand specifiek voor je nieren. Dus in hun systeem, het is heel symptomatisch, het is heel specifiek gericht. Terwijl het lichaam is één geheel, het is een holistisch iets. En het probleem is, dat lymfesysteem is all over. Het is niet het hart, het is niet de lever of zo. Wat het is daar uit het zich. Daar is waar je de symptomen gaat zien. En dat heeft te maken met waar is jouw lichaam zwak, onder andere. Met waar is jouw lichaam zwakker. Stel je voor, je hebt in jouw familie mensen die heel veel roken, dan hebben ze misschien zwakkere longen. Dan ga jij eerder problemen zien op je longen. Stel je voor, je hebt in jouw familie mensen die zijn hartpatiënten. Dan ga jij het eerder zien op je hart. Dat is een beetje hoe het werkt. Maar het is dus holistisch. Het is niet symptomatisch, het is systematisch. Het is het hele systeem wat beschadigd is. De experts, zogenaamde experts, die kijken niet naar uitscheiding. Die kijken niet naar de viezigheid die eruit komt. Dus je hebt eigenlijk 4 processen. Je hebt zeg maar de opname, dan heb je het metabolisme, zeg maar binnenin opname. Dan heb je dat de cel het gebruikt, het metabolisme. En vervolgens heb je de uitscheiding. Zij kijken eigenlijk voornamelijk naar die eerste paar. Ze kijken niet naar de viezigheid die eruit gaat. Dokters die kijken niet naar het lymfesysteem. En diëtisten die kijken niet naar de stoelgang. Je hebt zeg maar een bepaalde tijd dat de viezigheid, dat je poep eruit moet. Maar bij de meeste mensen duurt het te lang. Eigenlijk zou het binnen 24 uur eruit moeten zijn, maar bij de meeste mensen duurt het te lang. Als je kijkt naar vlees, het duurt minimaal 72 uur voordat het eruit moet. Dat is 3 dagen. 3 dagen zit het hier binnen te rotten. Moet je denken, als je een stuk vlees buiten zet, je laat het 3 dagen. Gekookt of ongekookt, maakt niet uit wat gaat gebeuren. Het gaat rotten. Hier binnen is het nog warmer dan buiten, hier binnen gaat het nog sneller rotten. Dus begrijp wat dat met zich meebrengt. Zij kijken daar niet naar, terwijl dat is waar de ziektes zijn oorsprong vinden. En 99% van de ziektes worden hierdoor veroorzaakt. Levensstijl en een groot deel van die levensstijl is voeding. En het grootste gedeelte wordt door levensstijl veroorzaakt. Ook de psychische ziektes. Heel veel mensen denken van psychisch is gewoon in de hersenen, maar dat is niet altijd het geval. Je hebt namelijk hormoonhuishouding en die hormonen bepalen ook hoe jij je voelt. En hoe andere processen in je lichaam weer werken. Dus ook psychische problemen, die hebben te maken met voeding. Maar het is 2 kanten op. Het is zeg maar, ze noemen het psychosomatisch, dat is van geestelijk naar lichaam. En het andere is somapsychotisch, dat is van het lichaam naar de geest. Dus dat heb ik net uitgelegd. Het werkt ook psychosomatisch, zeg maar, van de geest naar het lichaam. Bijvoorbeeld als je stress hebt, dan gaat je lichaam minder goed functioneren. En dan word je dus ziek. Bepaalde klieren gaan niet goed werken, die gaan die hormonen niet goed af kunnen geven. En dan word je dus ziek. De nieren zijn dus het belangrijkste voor je lymfesysteem te filteren. Daarbovenop heb je bijnieren. In Engels noemen ze het adrenals. Dat zijn een soort klieren die reguleren heel veel hormonen. Iets van meer dan 50 hormonen geven ze af. Ze zijn heel belangrijk. Ze reguleren ook de nieren. Tegenwoordig zie je heel veel mensen met, ze noemen het in het Engels adrenal fatigue. Dat is zeg maar bijnieren, vermoeidheid. Dat heeft verschillende oorzaken. Eén is dus de viezigheid die we binnenkrijgen, verkeerde voeding en dergelijke. Een andere is stress. Die stress verhoogt zeg maar cortisol, dat is een bepaalde hormoon, die verhoogt die. Dan moet die bijnieren een andere hormoon gaan geven om hem tegen te werken, om hem te verlagen. En dat gebeurt constant. Onze levensstijl, we hebben veel te drukke banen hier en daar en weet ik het wat, familie. En het is veel te veel stress in ons leven. Plus die
voeding die werkt ook nog eens een keer tegen op het lichaam. Dus er zit veel te veel stress in het lichaam. Daardoor gaan die bijnieren, die raken vermoeid. Die moeten te veel, elke keer moeten ze keihard werken. En op een gegeven moment raken ze vermoeid. Dan gaan ze het niet meer kunnen bijhouden. Wat je dan krijgt is, die hormonen worden minder. Dan gaan die nieren, omdat die zitten eronder zeg maar, die worden gereguleerd, die gaan ook minder goed werken. Die nieren werken minder goed, dan gaat die lymfesysteem minder goed. En dus nu snap je waarom stress dus een oorzaak is van ziekte. Het is ook een kettingreactie. Dus de ene ding zorgt weer voor het andere. Een voorbeeld is diabetes. Sommige mensen worden blind door diabetes of dat soort dingen heb je. Dan zeggen ze dat diabetes de oorzaak is van blindheid. Dat klopt enigszins, maar dat klopt niet volledig. Waarom? Je moet eerst kijken wat is de oorzaak van diabetes. En dan kom je dus terug op levensstijl. Dus eigenlijk de oorzaak van blindheid was die levensstijl. Dus je hebt ook een kettingreactie. Dan heb je een derde nier. Dat is je huid. Je huid die functioneert als je derde nier. Als jouw nieren niet meer goed werken of je hebt te veel viezigheid, wat het lichaam dan gaat doen, hij moet van die viezigheid af. Wat hij dan gaat doen, is hij gaat die viezigheid door je huid naar buiten proberen te werken. Dan zie je dus bijvoorbeeld puistjes, acne, andere huidziektes, psoriasis, schilfers, al dat soort dingen, roodheid, eczeem. Dat is dus dat jouw lichaam zit te vol en die gaat het via de huid naar buiten proberen te werken. Dus zodra jij zuiver wordt, dan ga je ook zien dat je huid wordt mooier, wordt gezonder, gladder, wordt zachter, het gaat glanzen. En veel mensen denken zon is een probleem, zon veroorzaakt huidkanker en dat soort dingen. Dat is onzin. De zon die geeft ons leven. Als er geen zon was, hoe zouden we op deze planeet leven? Niks zou groeien, het klopt niet. De zon is juist leven. Het probleem is al die viezigheid binnenin ons en al die rotzooi wat we op onze lichaam smeren, al die chemicaliën, body lotion, deodorant en weet ik het wat. Constant in handen wassen met antibacteriële tories en weet ik het wat. Steriel is niet hygiënisch. Bacteriën zijn niet per se slecht. Als je lichaam gezond is, dan kan je in viezigheid lopen en ontspan. Want jouw lichaam kan het reguleren, je kan van de viezigheid af. Als jij te vies bent, ja, dan kan een bacterie een probleem zijn. Dus de zon is niet het probleem. Die viezigheid die binnenin ons, dat is het probleem. Die zon die trekt hem zeg maar naar buiten, dan ga je huidkanker en zo krijgen. Als je die dingen niet gebruikt, deodorant raakt af. Er zit in heel veel van die spuitdeodorant zit aluminium. Dat zorgt heel erg voor kanker. Als je het wil gebruiken, gebruik dan liever een natuurlijk product, dat is het beste. En anders eentje zonder deodorant. Maar zodra je schoner wordt, ga je ook minder vies ruiken. Wat je eet, dat ga je naar buiten ruiken. Mensen gaan heel erg zweten. Ik zweet bijna niet. Ik zeg je eerlijk, hier in Suriname, soms doe ik 1 keer per dag. Als ik niet actief ben geweest, 1 keer per dag is goed. S'avonds, mijn huid plakt niet of iets dergelijks. Misschien onder mijn oksels enigszins, maar mijn huid zelf plakt niet. Nospan. Doe ik volgende ochtend weer. Ik zelf gebruik bijna geen zeep. Ik gebruik zeep misschien onder mijn oksels als ik enigszins stink. Als ik echt vies ben, ik ben actief geweest of weet ik veel wat, dan doe ik met zeep, anders niet. Want die viezigheid, ik heb die viezigheid zeg maar niet, dat komt niet naar buiten. Dus als je dat niet hebt, dan hoef je dat minder erg te doen. In Nederland helemaal, daar is het koud. Dan is het helemaal geen probleem. Oké, dan gaan we naar de verschillende soorten wezens, wat zij eten. De meeste mensen kennen herbivoor, carnivoor, omnivoor. Herbivoor is een dier dat plantaardig eet, alleen maar plantaardig. Carnivoor is een dier dat alleen maar vlees eet. Omnivoor is eentje die beide eet. Omdat we alleen deze 3 kennen, denken de meeste mensen dat wij omnivoren zijn. De experts zeggen ons wij zijn omnivoren, maar dat klopt niet. Er zijn namelijk verschillende soorten wezens. Er zijn vele. Sommige zijn bijvoorbeeld insectivoren. Die eten voornamelijk insecten. Heel veel vogels, bepaalde miereneters en dergelijke. Dan heb je granivores, graaneters. Die eten granen en zaden, pitten en dat soort dingen. Bijvoorbeeld vogels. Eigenlijk horen wij geen granen te eten.
Als je gaat nadenken, dat graan kan je niet rauw eten. Sommige vogels hebben een soort steen in hun maag. En dan kunnen ze die graan malen. Dan kunnen ze het verteren. En dan heb je frugivores. Dat zijn fruiteters. De meeste primaten zijn fruiteters. Wij zijn ook frugivores. Wij horen namelijk tot de primaten. Apen en dergelijke. Als je gaat kijken naar al die primaten, wij lijken het meeste daarop qua DNA, qua lichaamsstructuur. En wij zijn dus gewoon fruiteters. Dat weten de experts niet. En daarom gaan ze zeggen, je moet al die andere dingen ook eten. Er zijn verschillende manieren waarop je dat kan zien. De anatomie vertelt dat. Als we de evolutie mogen geloven, ik weet niet of het waar is of niet, maar als we het mogen geloven, dan stammen we af van apen. Wat ik zeg, ik weet niet of het zo is. Maar dat is dan aan iedereen. Maar als we dat geloven, zijn we apen. En als we gaan kijken naar hun dieet, dan bestaat dat voornamelijk uit fruit, groene bladeren, wat groenten, noten, zaden, pitten en misschien wat insecten en dergelijke. Een heel belangrijk iets is de lengte van de ingewanden. De lengte van carnivoren, de lengte-ingewanden, die zijn zeg maar ongeveer even lang als hun lichaamslengte. Waarom? Vlees moet snel eruit. Als het blijft, dan gaat het zeg maar, dat noemen ze putrefaction in het Engels, dan gaat het rotten. Dan krijg je gifstoffen. Dat kan je zien, wat ik net zei, leg het vlees buiten en zie je wat er gebeurt. Dus het moet snel eruit. Dus ze eten het moet snel eruit. Herbivoren hebben een heel lang systeem. Misschien wel 12 tot 20 keer zo lang als hun lichaamslengte. Ze hebben verschillende magen. Het gaat in ene maag in, dan komt het weer, dan gaan ze weer herkauwen, dan gaat het weer een andere maag, et cetera. Waarom? Als je bijvoorbeeld kijkt naar koeien eten gras, paarden, ze eten gras, ze eten bladeren, olifanten, ze eten heel veel bladeren. Ze moeten heel veel kauwen, dadelijk ga ik ook over het gebit. Maar die celwanden van planten zijn heel hard, er is heel veel cellulose. Dus om die te breken en die voedingsstoffen eruit te halen, moet je heel veel werken. Vandaar dat het hele systeem zo is ingedeeld. Het gaat zo lang. Dan pas krijgen ze de voedingsstoffen eruit, dan poepen ze het uit. Ons systeem zit daar tussenin. Het is niet eenmaal, het is ook niet zo lang, het is misschien het is ongeveer 7 maal de lichaamslengte. Omdat het niet eenmaal is, dachten experts dus we zijn omnivoren. Maar dat is niet het geval. Wij zijn meer frugivoren, want het vlees duurt te lang, dan gaat het rotten binnenin. Het gaat niet zo snel eruit, dus het gaat binnenin rotten. Dus het vlees is niet voor ons bedoeld als je kijkt naar de lengte van de ingewanden. Planten kunnen we ook niet eten. Zeg maar die harde soorten planten kunnen we niet op dezelfde manier verwerken zoals die herbivoren het kunnen. Want ons lichaam is niet lang genoeg, die systeem is niet lang genoeg daarvoor. Fruit is ideaal. Fruit is ideaal voor ons en groene bladeren. Sommige mensen zeggen tender leaves, dus zeg maar die zachte bladeren. Ik zeg je kan in principe ook die andere eten. Misschien is het wat moeilijker te verteren, maar het is goed. Dus voornamelijk, in mijn optiek voornamelijk fruit en groene bladeren. Groenten, dan krijg je dus weer die cellulose. Daarom zou ik zeggen iets minder groenten. Maar we kunnen het wel eten. Als je wil kan je insecten eten, ik raad het af. Maar je mag het eten, noten, zaden, pitten. Als we gaan kijken naar apen, je hebt een aap dat heet bonobo. Vroeger heette het iets van chimpansee. Ik ben even die voornaam vergeten, maar het was een soort chimpansee. Maar nu hebben ze de naam veranderd naar bonobo. Wij delen 99,6% van onze DNA met die aap. We zijn bijna hetzelfde, zeg maar. Het is heel dicht. Onze overeenkomst in DNA is nog meer dan die van de Afrikaanse met de Aziatische olifant. De Aziatische en Afrikaanse olifant hebben minder overeenkomst in DNA dan wij met de bonobo. Een groot verschil van ons met andere wezens is dat onze voorkwap van onze hersenen is veel groter in vergelijking met onze lichaamsgrootte dan van andere wezens. Dus dat is een groot verschil. Maar als je kijkt naar de bonobo, wat zijn dieet is. Als er overvloed is aan voedsel, dan eten ze bijna alleen maar fruit. Het grootste gedeelte wat ze eten is fruit. Als het minder wordt, als die hoeveelheid minder wordt, dan eten ze voornamelijk dan eten ze groene bladeren. Dan gaan ze veel groene bladeren eten. Als dat minder wordt, eten ze groenten. En als dat minder wordt, dan gaan ze over op noten, zaden, pitten, insecten en dat soort dingen. Maar in overvloed eten zij dus voornamelijk fruit.
Zij hebben ook iets dat noemen ze wedging in het Engels, dat is een soort sappen. Dus wat ze dan doen, dat is meer als er fruit niet voldoende is, dan gaan ze meer naar groenten. En aangezien groenten laag in calorieën zijn, komen ze misschien niet toe aan hun caloriebehoefte. Wat ze dan doen is, ze gaan het bijten, ze drinken die sap eruit en die pulp spugen ze uit. Want dan kan je meer tot je nemen. Met sap kan je kan makkelijker een liter wortelsap drinken dan dat je 2 kilo wortelen gaat eten. Dan ben je 2-3 uur aan het kauwen. En dat gaat niet goed door het systeem en zo. Dus dat is eigenlijk ook wat zij doen met hun tanden. Wij hebben machines, gaat het allemaal wat sneller. Maar zij doen ook iets dergelijks. Dat is lengte ingewonnen. Dan kunnen we kijken naar gebit. Gebit van herbivoren zijn voornamelijk kiezen. Zij moeten zeg maar, zij moeten het grinden. Zij moeten die celwanden moeten ze kapot maken. Dus ze hebben zeg maar overal kiezen, dan kunnen ze hem grinden. Carnivoren hebben zeg maar hoektanden allemaal, maar ze moeten die vlees eraf rukken. Wij hebben zeg maar snijtanden en kiezen. En een soort van een hoektand. Daarom zeggen mensen van we zijn omnivoren. Maar ga jij met die hoektand een dier doodbijten en opeten? Ik denk het niet. Misschien een konijntje of iets, maar het lijkt me niet. Dus die hoektand is niet echt een functionele hoektand. Apen hebben zelfs nog een grotere hoektand dan ons. Dus ik zou niet zeggen dat je iets met die hoektand kan doen. Dus ook als je kijkt naar ons gebit, het is ideaal voor fruit. Het komt overeen met het gebit van apen. Nog over de ingewanden, als je kijkt naar omnivoren, ja, dat zijn zeg maar bijvoorbeeld beren, varkenssoorten, honden. Honden kwamen oorspronkelijk van wolven, maar omdat ze gedomesticeerd zijn ze die waren carnivoor, maar die zijn op een gegeven moment omnivoor geworden. Hun darmlengte is vaak ook net die van carnivoren, want omdat zij ook vlees eten, moet het snel er doorheen. Bij hun ga je ook zien dat zij niet zo goed die voedingsstoffen van die planten eruit kunnen trekken, omdat het er snel doorheen gaat. Maar ze eten het wel, ze krijgen wel wat eruit. Dat is gebit. Maagzuur. Als je kijkt naar ons maagzuur, om vlees te verteren heb je heel sterk maagzuur nodig. Dat hebben wij niet. Ons maagzuur is niet op die manier om vlees te kunnen verteren. Dus heel veel mensen hebben last van maagzuur. Dan krijgen ze een soort zuur in hun keel en zo. Dat is niet dat je te veel maagzuur hebt, dat is eigenlijk dat je te weinig hebt. Wat je dan bijvoorbeeld kan doen is, in Nederland heb je een selderijstik, ik weet niet of je dat hier hebt. Dan kan je dat eten, dan kan je gewoon kauwen en zo, dat verhoogt weer het maagzuur. Maar wij hebben dus niet de juiste maagzuur om het af te breken. Dan heb je zintuigen. Als je kijkt naar onze zintuigen, onze ogen zijn heel goed om kleuren te onderscheiden. Ons reukvermogen. Dus als je die vruchten hebt, als ze rijp worden, dan gaan ze een mooie kleur krijgen. Wij kunnen dat heel goed herkennen. Onze handen zijn perfect om fruit te kunnen pakken, plukken en dergelijke, om te eten. Ons reukvermogen, als die vruchten rijp worden, krijgen ze een geur. Wij kunnen dat goed ruiken. Dat is in vergelijking met andere wezens, hebben wij dat specifieker op dat gebied. Wij zijn eigenlijk de perfecte fruiteter. Misschien zelfs nog perfecter dan de andere primaten. Dus wij zijn frugivores. Ik heb een vraagje hoor. Ja. U zei net van, wat voor soort zuur heb je in de maag? Ja, dat is maagzuur. Dus in de maag zit een soort maagzuur. Wat voor soort zuur? Dat heet maagzuur. In je maag? Ja. Pure zoutzuur. Oké. Pure zoutzuur. Ja. Want als je maagzuur uit de mond, uit de maag, in je keel komt en het komt er vaak in je keel, dan beschadigt het je slokdarm. Je slokdarm. Klopt. En als de maagzuur op je kleding valt, dan komt er een gat in je kleding. Ja. In je maag zit pure zoutzuur. Ja, oké. Ja. Ja. Oké, dan heet het misschien zoutzuur, maar de meeste mensen noemen het gewoon maagzuur. Het is maagzuur, Ja. maar het is zoutzuur. Zoutzuur, oké. En door jouw zoutzuur verpulvert het vlees dat in je maag komt. Maar het is... Dat er wel niet te veel vlees gegeten wordt, van vlees dat je hartstikke vol. Maar zoutzuur is een speciaal gemaakt om het vlees te eten wat je verteren. eet, om dat te verpulveren. Oké. Ja. Dat is een visie
Sommige mensen zullen dat zeggen. Ik zit in de medische wereld. Oké, ja, dus ik weet waar ik over praat. dat snap ik, maar dat is een visie. Dat hoeft niet de waarheid te zijn. Dat is een visie. Je ziet heel veel mensen met maagzuurklachten. En de andere mensen zeggen van, vlees, wij hebben niet genoeg zuur om dat af te kunnen breken. Maar oké, dat is aan ieder. Ik zou zeggen, experimenteer zelf. Het is inderdaad heel zuur. Volgens mij is het 3 pH. Dus dat is extreem zuur. Oké, dan gaan we het dus hebben over alkalisch, water versus zuur. Het dieet daarvan. Wij willen eigenlijk een dieet dat voornamelijk alkalisch is. Alkalisch is dus basis boven 7 pH. Doen we dat niet, dan wordt het lichaam te zuur. En zoals ik eerder heb uitgelegd, zuur is erosief, het is beschadigend. In het lymfe is de zuur, het beschadigt het lichaam als het te lang erin blijft. Eigenlijk zou de omgeving ook voornamelijk basisch moeten zijn, maar omdat wij het best wel hebben beschadigd, is het nou best wel zuur geworden. Dat is niet ideaal, je ziet het vaak in bodems en dergelijke, dan zijn ze niet meer zo vruchtbaar en zo. Voorheen was het wat basischer. Ons dieet zou ook voornamelijk alkalisch moeten zijn. Dan gaan we kijken naar wat is alkalisch voeding en wat is zure voeding of wat is verzurende voeding. Rauw voedsel, voornamelijk fruit, groenten, groene bladeren, dat is alkalisch. Noten, zaden, pitten, sommige mensen zeggen het is alkalisch, sommige mensen zeggen het is verzurend. Daar zijn de meningen over verdeeld. Gekookt voedsel is verzurend. En dan voornamelijk niet-vegetarisch voedsel is zwaar verzurend. Eigenlijk zou je dus ideaal gezien rauw veganistisch moeten eten. Het dieet is dus rauw veganistisch. Veganisme houdt in geen enkele dierlijke producten. Sommige mensen kennen vegetarisme, dat houdt in geen vlees, vis, ei. Veganisme houdt in dus geen vlees, vis, ei. Geen melk, geen melkproducten zoals kaas, ghee, yoghurt, al dat soort dingen. Honing, sommige mensen eten honing, sommigen zeggen van het is ook een dierlijk product. Als je na gaat denken in de natuur zou je dat niet 1, 2, 3 doen. Je zou niet 1, 2, 3 een bijennest pakken en gaan drinken. Tenzij je van bijensteken houdt. Dat houdt in voornamelijk fruit, groene bladeren, zoals ik zei, groenten, noten, zaden, pitten, gedroogd fruit. Dan heb je verschillende stromingen hier binnen rauw veganisme. Je hebt sommige mensen die adviseren om meer vet te eten, minder vet te eten. Je hebt een man die heet Dr. Graham, die raadt aan, hij noemt het de 80-10-10 diet. 80% van je calorieën komen uit suiker, 10% komt uit proteïne, 10% komt uit vet. Maximaal 10% uit vet en minimaal 10% uit suiker. Als ik het heb over suiker, dan praat ik niet over geraffineerde suiker. Dat is vergif, dat moet je niet eten. Ik heb het over suiker dat natuurlijk aanwezig is in fruit en groenten. Mijn mening op dit moment is high fructose, low fat. Fructose is eigenlijk zeg maar fruitsuiker. Je hebt 2 soorten suikers in fruit en groenten, fructose, glucose, fructose en glucose. In fruit heb je ongeveer 50% fructose en glucose. In groenten zit meer glucose. Ik raad aan laag vetpercentage, hoog suikerpercentage. Zeg maar misschien tussen de 5 tot 20%, maximaal 20% van je calorieën uit vet. Afhankelijk van je behoeftes moet je maar checken. Ik zelf reken het nooit uit, ik heb het eigenlijk nooit gedaan, misschien moet ik het een keer doen. Sommige mensen rekenen het uit. En ik raad aan voornamelijk fruit, haal je calorieën voornamelijk uit fruit. En veel groene bladeren. Eet een salade, grote salade, als ik praat over grote salade praat ik misschien over 1 kilo, 1,5 kilo. Veel groene bladeren, probeer minimaal een halve kilo, als het kan, 1 kilo, 1,5 kilo aan groene bladeren te eten. Het lijkt veel, maar op een gegeven moment kan dat wel. Wat versta je onder groene bladeren? In bijvoorbeeld slasoorten, in
Nederland heb je heel veel slasoorten. Ik heb begrepen dat in Suriname beginnen ze dat ook een beetje te verbouwen. Spinazie, kooi heb je hier. Moringa bladeren, sambon, allerlei kruiden zoals peterselie. Ik heb een lijst hoor. Je kan butahiri eten. Sommige mensen vinden het te bitter, maar daar kan je aan wennen. Die toppen vallen best mee. Je kan liever die donkere bladeren eten, die zijn wat bitterder, maar je kan eraan wennen. Neem is ook heel bitter, daar kan je ook aan wennen. Karela, sopropo, het is geen groene blad, maar het is ook bitter, kan je ook aan wennen. Hoe kan je wennen? Je neemt een hapje, bijvoorbeeld als je sopropo eet, neem je een hapje en gelijk daarna eet je iets zoets, bijvoorbeeld een banaan of iets dergelijks. De volgende dag eet je 2 happen banaan, zo bouw je op langzaam. En op een gegeven moment heb je die zoetigheid niet meer zo nodig, kan je misschien een hele sopropo in 1 keer eten of handen vol die bladeren. Moringa, dus dit zijn zeg maar Surinaamse dingen, die heb ik van Dennis gekregen, deze lijst. Moringa, zambang, dan heb je kruiden, munt, bijvoorbeeld Arabische munt, je hebt marva, dat is een Surinaamse. Dan heb je 3 soorten basilicum, Surinaamse basilicum zijn het. Tulsi, dat is holy basil, heilige basilicum. Smeriviri, obiaviri. Dan heb je een koriander, het heet ook quinto of snikiviri. Je kan bijvoorbeeld rauwe papaya gerast nemen. Dan heb je knoflook. Ik zelf raad knoflook niet aan. Vanuit Ayurvedisch perspectief is het rajasic voedsel. Dat houdt in dat het zeg maar activiteit veroorzaakt. En het veroorzaakt ook heel veel gedachten. En als het te veel wordt, kan het agressie veroorzaken. Je hebt het nodig, rajas, om activiteit te kunnen doen. Anders kan je niet. Dit heeft rajas nodig. Dus activiteit heeft nodig. Maar als het te veel wordt, dan kan het dus een negatief effect ook hebben. Het heeft... Sorry? Ja, ik heb het over knoflook. Is het niet zakjes? Nee. Nee, is niet zakjes. Nee, is niet zakjes. Ja. Rajasiek. En sommigen zeggen zelfs tamasiek. Dat is knoflook, ui en peper. Zwarte peperbollen niet. Die zijn wel sattvic, die vallen wel onder sattvic. Misschien kan ik dat even snel uitleggen. Een Ayurvedisch perspectief op voedsel is zeg maar, je hebt sattvic aan de ene kant, tamasiek aan de andere kant en in het midden zit zeg maar rajasiek. Sattvic is zeg maar helder, de kleur wit, kalmte, alertheid. Tamasiek is zeg maar rust, dat je niet alert bent, slapen en dergelijke, dat heeft de kleur zwart. En rajasiek is zeg maar daartussenin, dat is activiteit, dat heeft de kleur rood. Wat je wilt, ideaal gezien, is dat je tamasiek en rajasiek uitbalanceert. Je hebt ze allebei nodig. Rajasiek heb je nodig voor activiteit, tamasiek heb je nodig voor rust, anders kan je niet slapen. Die wil je uitbalanceren en die sattvic wil je verhogen. Dan heb je verschillende dingen die daaraan toe bijdragen. De mensen waarmee je omgaat, de activiteiten die je voert. En een heel belangrijk iets is voeding. Zij hebben een beetje een ander perspectief op verschillende dingen. Ik weet niet in hoeverre dat klopt. Misschien was het toen de tijd waar, misschien niet. Misschien is het vervormd door de tijd heen. Voor verschillende redenen. Maar knoflook, ui, peper valt onder rajasiek, sommige tamasiek, vlees, vis, ei valt onder tamasiek. Dus dat is het duister, zeg maar, het log gedeelte. Gebakken, zeg maar, gefrituurd voedsel valt daaronder. Voedsel wat oud is, wat je nog een keer gaat opwarmen. Voedsel wat verrot is, dat valt daaronder. Als we gaan hebben over kleurstoffen, prik, suiker, dan valt dat allemaal onder rajasiek. Dat is actief, zeg maar, dat maakt je activerend. Je gaat ook zien als je een klein kind cola geeft, dan gaat hij rennen als een hyper, vliegt hij gewoon. En sattvic, dan heb je zeg maar in hun visie, dat is niet van rauw veganisme een visie, maar dan heb je granen, vers gekookt, peulvruchten, vers gekookt, aardappelen, zeg maar grondsoorten, vers gekookt, fruit, groenten, noten, zaden, pitten. Dat is hun visie, zeg maar, om eventjes een zijstap te maken.
Ik raad het gekookte gedeelte af. Waarom zeggen zij gekookt? Dat kan ik ook even uitleggen. In eerste instantie dacht ik dat is een standaard. Maar laatst kwam ik een vrouw tegen in Nederland en zij had Ayurveda gestudeerd. En zij zei, in principe heeft rauw voedsel wel een plaats in Ayurveda. Maar waarom raden ze het voor de meeste mensen niet aan? Hun verteringsvuur, in Ayurveda is een verteringsvuur, dat verbrandt jouw voeding. Die is heel laag vanwege stress en al dat soort dingen, levensstijl, het verkeerde voeding. Dus die verteringsvuur is heel laag. Daarom zeggen zij, verwarm het voor, gebruik het vuur buiten en eet het dan om het makkelijker te verteren. Als je verteringsvuur hoog is, dan kan je wel rauw voedsel eten en is het eigenlijk zelfs beter, was haar advies. Dan kan je rauw voedsel eten. Het zou kunnen, het is een theorie die best wel aannemelijk is. Morgen zal ik een manier vertellen waarop je die verteringsvuur heel snel kan verhogen. En dus kan je uiteindelijk wel makkelijk overstappen op een rauw dieet, mocht je die theorie aan willen nemen. Zelfs behalve dat raad ik het aan. Als je gaat kijken naar wat makkelijk is te verteren, fruit is het makkelijkst te verteren. Gekookt voedsel duurt te lang om eruit te gaan. Peulvruchten, granen zijn sowieso niet zo handig. Rauw voedsel gaat het snelst. Groenten zijn misschien wat lastiger, maar rauw voedsel die verteert het snelst. Hoeveel fruit eet je dan? Ja, daar kom ik dadelijk op. Ja? Je weet over het fruit. Ja. Hoeveel fruit mag je hebben? Ja, daar kom ik dadelijk op. Dat is dezelfde vraag. Daar kom ik dadelijk op. Maar, dus wie wel knoflook wilt eten, want ik bedoel, dus uiteindelijk heb je knoflook liana en wilde knoflook. Dat is zeg maar niet die knoflook die ze tegenwoordig telen. Dat is een gehybridiseerde door die GMO. Dat is eigenlijk niet zo goed. Maar dus heb je wilde knoflook en knoflook liana. Dus je heeft groene bladeren, hè? Ja. Maar als je het zou blenden, Ja, dat kan. Dat mag. met wat? Gewoon met de water? Bijvoorbeeld met water is het niet zo, misschien is het een beetje bitter of zo, maar als je het kan eten mag je het doen. Je kan het bijvoorbeeld in een smoothie met fruit doen, bijvoorbeeld met bananen of zo. Dat noemen ze green smoothie. Dan kan je dus blenderen. Dan is het makkelijker te eten, want het is heel veel kauwen. Je moet heel veel kauwen. Dan kan dat helpen. Het heeft weer nadelen ook. Het heeft voordelen en nadelen. Voordelen is dat je het helemaal fijn hebt gemaakt, dat het lichaam kan het makkelijker opnemen. Maar het nadeel is, elke keer als je iets snijdt, oxideert het op die plaats. En dit snijdt heel snel, heel vaak. Dus dan begint het te oxideren. Daarom moet je gelijk nadat je smoothie hebt gemaakt, moet je hem ideaal gezien, je kan het bewaren, maar ideaal gezien wil je hem gelijk opdrinken, want het begint te oxideren. Je kan het ook zien. Op een gegeven moment gaat het enigszins bruin worden. Wil je het bewaren, dan is het ideaal om het in een fles te doen die geen lucht heeft. Dus vul hem tot de top. Doe hem dicht, zodat het misschien een klein beetje eroverheen speelt. Dan was je het even, zet je hem in de koelkast. Koelkast sowieso. Dan kan je het misschien bewaren tot de volgende dag. Zo ideaal gezien wil je hem gelijk opdrinken. Die glitterbullen, je hebt maar een minuut nodig. Maakt niet uit, het draait heel snel. Elke keer als het snijdt, is er oxidatie. Het liefst wil je daarom zo min mogelijk ook, als die klaar is, is die klaar. Dan als je doorgaat, gaat die dan, op een gegeven moment zie je het ook, wordt die bruin. Tegenwoordig heb je een nieuwe soort blender, dat noemen ze een vacuum blender. Dan trek je die lucht er eerst uit, dan gaat die draaien. Omdat er dan geen lucht bij zit, gaat die minder oxideren, maar het is niet dat die niet oxideert. Want elke keer als die snijdt, gebeurt er alsnog iets. Bovendien, je hebt drie processen van oxidatie. Drie hoofdoorzaken. Eentje snijden, dus als er lucht bij komt. Eentje is licht. Ja, dus eentje snijden, eentje is licht, eentje is lucht. En temperatuur. Als die meer temperatuur is, gaat het sneller. Als er meer licht bij komt, gaat het sneller. Als er meer lucht bij komt, dus meer je hebt gesneden, meer lucht erbij komt, gaat het sneller. Ja. Ja. Geen. Groene bladeren. Ja. Verschil. Ja, dus veel mensen denken bij groene bladeren aan groenten. Ik noem het specifiek als een apart onderdeel. Waarom? Als je gaat denken, als je het inclusief in groenten neemt en je gaat zeggen, oké, ik eet veel fruit, veel groenten, dan ga je misschien heel veel dingen eten zoals wortel, zoete aardappel, weet ik het wat. En dan laat je die groene bladeren. En dan heb je meer groenten, terwijl eigenlijk moet je veel van die groene bladeren eten. Groene bladeren is eigenlijk ook een gedeelte op zich. Groente is ook anders. Sommige mensen raden bijvoorbeeld, sommige rauwveganisten raden bijvoorbeeld ook niet aan om groente te eten, omdat het zo hard is om te verteren. Sorry? Groenten zijn dus vruchten. Nee.
pompoen is misschien wel een beetje hard, maar je hebt zeg maar botanisch gezien en culinair gezien. En culinair gezien heb je bijvoorbeeld dingen als tomaat, komkommer, pompoen en dergelijke, die vallen onder groenten. Maar botanisch gezien zijn ze vruchten. En in dit geval vallen die non-sweet fruits, zeg maar die niet zoete vruchten, zeg maar zoals komkommer en zo, die vallen eigenlijk nog onder fruit. Groenten zou je misschien, pompoen is wat harder, maar sommigen zien het als fruit ook. Maar dan heb ik het meer over dingen als wortel. Hoe heet het ding? Soproppen is ook best wel hard. Zoete patat, rode bieten en alle bietensoorten. Dat soort dingen zijn meer de groenten, zeg maar. En dus dan heb je dus die groene bladeren. Sommige mensen zeggen dus om niet groente te eten omdat het zo zwaar is te verteren. Die raden ook niet aan om donkergroene bladeren te eten. Volwassen bladeren, die zeggen om die jonge bladeren te eten omdat die makkelijker zijn te verteren. Dat is een visie. Oké, dus dan heb je al die, heb ik opgenoemd. Dan heb je nog dingen als chorea. Ik weet niet hoe je het in het Nederlands zegt, maar het is een paarse blad. In het Hindoestaans noemen ze chorea. Het is ook van hier van Suriname. Klaroen, oké, klaroen. Dabublad, paksoi en je hebt nog een paar sois. Allemaal soy. Nee, grapje. Je hebt een paar die zijn een beetje scherp. Soy is volgens mij best wel scherp. Die zal ik niet 1, 2, 3 eten, ik heb het wel eens gegeten. Oh, ik dacht mijn pa wil wat vragen. Dus dat raad ik niet aan. Maar ja, als je het wil eten, mag je het eten. Een radijs bijvoorbeeld valt ook onder groenten. Je kan heel veel van die toppen kan je eten, van die groenten. Dus die groente, die top is eigenlijk gezonder. Als je kijkt naar een wortel, veel mensen denken wortel is goed voor ogen en zo, klopt. Beta-carotene zit erin, is goed voor ogen, maar die top van die wortel heeft nog meer beta-carotene. Beta-carotene is zeg maar pro-vitamine A. Je lichaam die zet het om in vitamine A. En vaak in fruit en groenten die een oranje-rode kleur heeft, die heeft veel vitamine A. Maar in groene bladeren zit het eigenlijk nog meer, maar omdat die chlorofiel, die zorgt voor die groene kleur, die heeft nog een sterkere kleur, overschaduwt hij eigenlijk die oranje kleur. Dus onder die kleuren zitten ook weer andere kleuren. Onder die groen zit eigenlijk die oranje. Heel veel van die toppen kan je eten, worteltoppen, van die bietentoppen, radijstoppen, snijbiet heb je, al dat soort dingen kan je ook eten. En dan heb je allemaal soorten kruiden, basilicum, munt, wat heb je nog meer? Bijvoorbeeld die bijenblad, dat is een uitdagende bijenblad. Oké, is het hard? Nee, het heeft een soort, hoe noemen ze dat? Ja, een soort melk die, je moet hem even koken. Anders kan je het niet eten. Oké. Want die, hoe noem je dat? Bitter? Nee, bitter. Het gaat leuk in je keel. Oh, dat is bijenblad. Is dat amsooi? Nee. Amsooi is weer een andere. Bijenblad. Ja, dus dat soort dingen raad ik dan af eigenlijk. Ja. Je kan het toch... Boulanger. Ja, dat soort dingen is een goede vraag. En Antroa of zo. Ja, dus wat zei je, boulanger, Antroa en? Boulanger, Antroa, nou bijenblad is een blad, maar je hebt dan de vruchtensoort, die twee. Ja. Die zijn heel bekend. Ja, die moet je niet rauw eten. Dus er zijn bepaalde dingen die kan je niet rauw eten. Boulanger en Antroa weet ik niet, heb ik nooit onderzocht, maar misschien weet u dat wel. Die raad ik af. Aubergine raad ik af om te eten. En zo heb je dus een aantal. Dus voordat je alles maar in je mond gaat stoppen, onderzoek het eerst even. Bepaalde dingen kan je niet eten, zeg maar, rauw. Die zijn giftig. Neem ook, hè? Sorry? Neem ook, maar je ook maar minimaal van gebruiken. Sorry, nog een keer. Neem. Neem, kan je ook minimaal van gebruiken. Je kan het wel eten, een beetje drinken. Waarom? Waarom is dat? Neem is ook giftig. Ja? Ja. Op wat voor manier? Als je te veel van die neem, Ja? dat is ook giftig. Klein beetje kan je waarom is het? Wat voor werking heeft het dat het giftig is? Als je te veel daarvan neemt, dat is bijvoorbeeld die tijgerblad. Ja. Als je tijgerblad rauw neemt. Ja, maar ik bedoel, is er een bepaalde stof erin of een werken? Oké. Waarvan je dat niet te veel kan, dat je kan nemen. Je mag wel wat bijvoorbeeld als je een beetje ziek bent, kan je eventjes een beetje nemen, want met die neem, dat baat je meer. Als je bijvoorbeeld allergie hebt of zo. Ja. Je hebt een ruwe huid, je hebt jeugd. Ja. En met die neembladeren kun je baden.
Ja, oké. Heb je wel eens neembladen gegeten? Ja. Grote hoeveelheden? Grote hoeveelheden, dagen achter elkaar ook. Dus dit is wat ik voor het eerst hoor, dat kan zijn. Zoete niet en je hebt bittere niet. Oh, Nee, zo. oké, ik ken alleen die bittere. Ja, Ja, even hoor. Dat is curry leaves. Oh, dat noemen ze zoete niet. Oké, curry leaf, ja, klopt. Het kan zijn, ik weet niet of het zo is, doe zelf je onderzoek. Ik heb uit mijn ervaring, ik heb heel veel bladeren gegeten tegelijkertijd, dagen achter elkaar. En ik heb niet per se een negatief effect gehad, maar sommige dingen bouwen zich over de tijd op. Dus het kan zijn wat mevrouw zegt, ik hoor het voor het eerst, maar ik zou zeggen doe je het eigenlijk niet. Die bittere, die andere, die heb ik eigenlijk niet echt gegeten, maar die bittere. Ja, want je hebt twee soorten niet. Ja, oké. Bittere en je Ik heb, Ja. als je U weet, wacht even hoor. Oh, sorry ja. Duits, als je mag geven. Oh, is goed, dankjewel. Volgens mij gingen we morgen ook ergens aan plukken. Oh, In ik Nederland heb- heb je het niet echt. Ik heb. Oh. Zeg maar. Ja, is goed, ik zal u laten weten. U had ook een vraag? Nou, ik heb geen vraag, maar Oh. dat neem kan je heel veel doen. Want ik heb het Ja. ook gehoord dat je je planten ermee kan ontsmetten. Ja. Ja. Schimmel. Ja, dat heb ik ook Schimmel, gehoord. Ja. Schimmel, ja. Nou, Ja, dus het is een soort ontsmetten. Klopt. Je kan die Als je, planten dan... klopt, het wordt gebruikt als een soort insecticide, pesticide. Ze maken, zeg maar, nu heb je zeg maar die chemische dingen, maar voorheen wat ze dus deden was ze mixten bepaalde kruiden, onder andere neem en misschien ook dingen als bijvoorbeeld hulp. Peper. Ja, precies, dat soort dingen en dan sproeiden ze dat. In plaats van insecticides Ja. kan je niet koken Precies. en je planten ermee besproeien. En als je een wond hebt, kan je voet en je bent diabetes, dan kan Ja. je niet koken en je voet daarin zetten, wat ook geneest. Klopt, ja, neem is in principe een heel goed medicijn om heel veel bacteriën en ongewenste dingen weg te halen. Het zuivert het bloed. Elke bittere smaak is heel goed voor de lever. Heel veel van die bittere smaken die zuiveren het bloed, want het lever zorgt onder andere voor zuivering van het bloed. Onder andere nieren doen ook daarin mee. Dus wat het lever stimuleert is daar goed voor. Dus, alle bittere dingen. Ik wil wel interessant delen, hè, want ik plant zelf. Oké. En ik heb een keer met sokkerkool rijk laten doen. Oké. En toen ben ik het gaan eten. Het is bijna niet bitter, het smaakt zelf zoet. Oké. En ik begreep niet waarom de mensen het dus zo jong Ja? eten. Oh, dat wist En ik het niet. werd heel mooi oranje ook. Ja, Echt heel mooi klopt. oranje. Die zaden waren, het vlees van die zaden waren zoet. Ja, klopt. Nu laat ik Rood wordt het, gewoon- toch? Nu laat ik het gewoon oranje worden. Ik kan, als ik en als ik de groenten snij, dan proef ik eten. Ja. Ik eet ook wel een beetje, hoe zeg je dat, alle vrouw, Oké. meer roze. Ja. Het is dan echt heel goed eten. Ja. Het moet gewoon rijk worden. Ja, Je ziet klopt. mensen gewoon weggooien als ze rijk Ja. is. Ja. Dat is gewoon Ja. Klopt. Wat- Maar je hebt gelijk hoor. Je hebt gelijk, in India heb ik het ook wel eens gegeten, maar vaak was het, hij was van die boom af. Dus dan gaat hij op een gegeven moment rotten. Dus dan werd hij wel geel. Soms at ik het ook wel, maar soms was hij niet helemaal goed meer. Maar van die zaden weet ik sowieso. Dus als je dat te vroeg plukt, Ja, dan dat gaat is hij het. ook niet kunnen rijpen. Dat Nu is plukken het. ze het te vroeg, maar als je het Ja. echt aan de plant Je laat gaat die en boom het gewoon laten, ja. laat rijpen, hij smaakt gewoon, bitter is bijna weg. En het Oké. is gewoon zoet. Oké. Ja. Dan heb je in plaats van een groente een vrucht. Het is botanisch gezien. Het is botanisch gezien een vrucht, ja, klopt. En dan heb ik nog iets, de sopropol. Ja, De sopropol, als je diabetes bent ja, en je maakt hem schoon, dus gewoon sopropol in is, je haalt het wit eruit, je blendert de sopropol en je drinkt dat water, op je elke ochtend, dan gaat je bloedsuiker ja. automatisch omlaag. Klopt, en dat is met heel veel van die andere ook. Neem doet dat ook. Neem doet dat ook. En soproppen inderdaad doet dat ook. Andere groenten zijn bijvoorbeeld, en dat is ook een soort vrucht eigenlijk, hoe is dat ding? Ladyfinger. Ja, oker. Oker. Ook Ja, is oker. ook voor diabetes. Ja, ik weet niet of het specifiek voor diabetes is, maar dat kan je ook eten. Ik heb die van hier nog niet geproefd. Ik heb daar helemaal de mogelijkheid niet gehad. Maar die van India is lekker. Die van India is een beetje anders. Het is iets minder slijmerig, het is iets groener, het is iets minder breed. Ja, verschillende, dus je Ja. hebt hele lange soorten. Je hebt Die verschillende keer. varianten, maar als je ze Smaak. jong plukt, kan je ze gewoon rauw eten. Ja, ik eet ze rauw, is heel lekker. Dus, Oh, dan moet je- ja, in principe praat ik over rauw.
Ja, die kan je ook rauw eten. We gaan even verder, want anders... Ja, maar nog alles niet zo klaar. Ja. En Half klaar. Sorry, half klaar. ik maak dit gedeelte even af. Ik maak dit gedeelte af en dan gaan we naar de pauze. Hey. Maar is maar. Kan je even kijken en kan je vragen of ze Noord belt? Hoe het zit met die dingen. Oké, dan heb je fruitarisch. Een fruitarisch dieet is in mijn optiek nog een laag hoger, zeg maar, een niveau hoger. Daar heb je verschillende definities van fruitarisch. Fruitarian noemen ze dat. In het Engels. Als je kijkt naar het woord, dat betekent eigenlijk gewoon fruit eten. Je eet alleen maar fruit. Dat is in mijn optiek eigenlijk een fruitariër. Iemand die alleen maar fruit eet. Dan kan je ook bijvoorbeeld, sommige mensen zeggen zoetvruchten, alleen maar zoete vruchten. Sommige mensen zeggen ook de niet zoete vruchten zoals komkommer en tomaat en dat soort dingen. En vetten ook, bijvoorbeeld als kokosnoot, avocado, durian, olijf. Maar sommige mensen zeggen liever niet te veel vet en zo. En die zeggen puur fruitarisch. Andere mensen zeggen fruitarisch betekent voornamelijk fruit en tenderleaf, de zachte groene bladeren. En andere mensen zeggen weer, maar dat is meer fruit-based. Dat is meer een... Horen jullie mij nog? Als jullie mij niet meer horen, dan heb je je hand omhoog. Dat is niet zo leuk voor de opname. Kunnen jullie mij niet horen of gaan jullie omhoog? Omhoog? Hallo. Genoeg? Is het te veel? Goed? Oké. Ja, dan heb je sommige mensen die zeggen dat is niet fruit-based. Dat betekent dat je grootste gedeelte van je calorieën, dat is wat ik eigenlijk aanraad, het grootste gedeelte van je calorieën uit fruit. En veel groene bladeren en een klein beetje vet en dergelijke. Vet, dan kan je denken aan noten, pitten, dat is het vet. Avocado, kokosnoot die hard is geworden. Durian, dat heb je hier nog niet echt. En olijven. Niet die zoete olijven, zeg maar. Het is meer van Europa waar ze olijfolie en zo maken. Ja, ik kan. Ze komt eraan. Ja, en je moet kijken naar jouw behoeften, zeg maar. De ene heeft meer behoefte aan vet, op een gegeven moment wordt dat misschien minder. In een transitie zal je, omdat je bent gewend om zwaar voedsel te eten, heel gecondenseerd voedsel, met weinig water, dan zal je in het begin misschien meer behoefte hebben aan meer vet, aan meer gedroogd fruit. Doe dat in de transitie, ontspan. Op een gegeven moment wil je uiteindelijk naar meer water, meer water. Water, fruit en groente gaan. Oké, dan is de hoeveelheid voedsel. Dat is voor veel mensen een struikelblok. Waarom? Dit voedsel bevat heel veel water. Als je kookt, dan kook je het water eruit en dan wordt het dus heel geconcentreerd. Heb je heel veel calorieën. Over het dieet nog steeds en nu over de hoeveelheid voedsel. Ja, de hoeveelheid voedsel. En dus omdat er zoveel water in zit, is het eigenlijk heel weinig energie relatief. Normaal gesproken, voor fruit is het minimaal 80, soms minimaal 90% aan water. Watermeloen heeft zelfs 95%, soms meer. Groente zit meer tegen de 70, 80% aan waterpercentage. Dus het is veel minder calorieën. Fruit heeft wat meer, maar als je het vergelijkt met een bord rijst of zo, dan komt het niet overeen. Dus als je gaat kijken naar die percentages, als je normaal gesproken 1 bord rijst zou eten, zou je misschien nu 5 borden fruit moeten eten. Dus je moet heel veel eten. Het beste is om calorieën uit te rekenen. Ik zelf doe dat niet. Dat is gewoon kijken voor jezelf. In het begin kan dat lastig zijn, want je hebt die maaginhoud niet. De meeste mensen hebben een hele kleine maag. Je moet die maaginhoud uitrekken over tijd. Dat doe je zeg maar door
te eten. En probeer ik iets meer te eten dan eigenlijk past, dan wordt het ietsjes meer. Op een gegeven moment heb je maaginhoud groot genoeg en dan kan je die hoeveelheid eten. In het begin is het dus bijvoorbeeld ook dan handiger om meer... Oh, wil je wat vragen? Is het misschien wat slimmer om daarom ook wat meer densere voedsel, noemen ze dat, dichter voedsel. Zeggen ze het nou wel goed toch? Ja. Wat meer dichter voedsel te eten. Doet me denken aan, ik rapte vroeger, hip-hop. Wat denser voedsel, dat is meer notenstaden, pitten, vet. Vet heeft in vrij geconcentreerde vorm veel calorieën. Gedroogd fruit, gedroogde groenten, bijvoorbeeld dadels, rozijnen en dergelijke. Dan kan je in het begin ga je meer behoefte daaraan hebben, omdat je kan niet zoveel eten. Maar je wil wel die energie, want anders heb je te weinig energie. Dan mensen zeggen, oh ja, het werkt niet, ik voel me futloos. Nee, dat is omdat je bent daar nog niet aan gewend, zeg maar. Dus daar ben je aan, langzamerhand. Hoe vaak eten, daar zijn meningen ook over verdeeld. Sommige mensen die zeggen, verdeeld over de hele dag heen, kleine porties. Sommige mensen zeggen, hoe minder vaak, hoe beter. Op dit moment, waarom zij zeggen van meer kleinere porties, vaker eten in kleine porties, omdat zij vinden van het is minder zwaar op het systeem. Dus het systeem kan het makkelijker telkens verteren. Ik ben van mening, hoe minder vaak, hoe beter. Als je 1 maaltijd kan doen, het heet OMAD, 1 meal a day, als je dat kan doen is het beste. Op rauw voedseldieet is het heel moeilijk. Ik eet meestal 2 keer per dag. Grote maaltijden, ik eet heel lang, soms ben ik gewoon 1 uur, 2 uur bezig. Want je moet meer eten. Ik eet sowieso langzaam, dus dat is sowieso iets van mij en ik hou van heel veel kauwen. Nu is het dus dat je nog meer moet eten, je moet nog meer kauwen, want het is wat harder en zo, dus dat duurt wat langer. Heel veel mensen eten misschien maar 1 uurtje per dag. Dus ik ben een wat overdreven geval. Maar als je het gaat vergelijken, ben je misschien dezelfde tijd kwijt. Misschien ben je met gekookt voedsel nog lange tijd kwijt omdat je moet koken en dergelijke. Dat duurt misschien langer. Als je zelf elke maaltijd kookt. Dus in principe kan het even lang duren. Waarom zeg ik minder vaak? Vertering is het zwaarste werk wat wij geven aan ons lichaam. Vertering is het zwaarste werk. Hoe vaker jij gaat eten, hoe vaker jouw lichaam moet gaan verteren. Dus elke keer geef je een werk, geef je een werk, geef je een werk. Liever eet je minder vaak, dan geef je hem 1 keer werk, dan is die klaar. Dan kan hij naar die andere processen. Dan gaat hij energie en tijd hebben om die andere processen te doen. Als je constant blijft eten, wanneer gaat hij dan die andere dingen doen? Kan wel, je kan tegelijkertijd, maar het is niet zo efficiënt. Daarom liever minder vaak. Elke keer als je eet, gaat die energie hier naartoe. En hij moet verteren. Dus als je constant blijft eten, gaat die energie telkens hier naartoe. Dan is die energie niet op andere plaatsen. Grote maaltijden dus, minder vaak. Als je gekookt eet, als je 1 keer per dag, het is mogelijk als je gekookt eet, kan je 1 keer per dag eten. Moet je misschien wat vergroten, dan ben je ook klaar. Veel mensen zeggen ja, bloedsuikerspiegel, dit en dat. Op een gegeven moment went je lichaam eraan. Je gaat zelfs een stabielere bloedsuikerspiegel hebben. Ik kan de hele dag niet eten, niet drinken, ontspannen, ik doe gewoon mijn dingen. Ik doe dat elke maandag overigens ook. Elke maandag eten en drink ik niet. Vasten. Ik ga morgen meer vertellen over vasten. Ik heb geen probleem, ik kan gewoon rustig mijn dingen doen. Misschien als ze 2 dagen eten, wordt die energie wat minder. Maar 1 dag is gewoon geen probleem. Dus die bloedsuikerspiegel die gaat zichzelf stabiliseren. Je lichaam gaat efficiënter met zijn reserves om kunnen gaan. Maar waar zit het sporten dan? Sporten? Sporten dan, ja. Daartussen bedoel je? Lege maag is het beste. Het beste is 's ochtends vroeg. Ja, oké, maar ik kan wel naar de gym gaan, zeg maar. Ja. Dan kom je terug, dan eet je. Zwaar. Nee, maar op jouw dieet. Ja, zeker. Ik ben iemand die is best wel tenger, ik ben dun. Maar je hebt gewoon rauw veganistische bodybuilders. Bodybuilders zijn gewoon groot. Dus het kan. Dan moet je je dieet misschien enigszins aanpassen. Als je zwaar traint, dan is het sowieso, de meeste mensen checken sowieso hun macro's. Macronutriënten, dus dan moet je dat misschien een beetje in de gaten houden. Misschien moet je meer groene bladeren drinken, dus voor proteïne. Notenzaden, misschien. Ik zou dat niet te veel doen, ik zou meer op de groene bladeren gaan doen en dan misschien sap, zodat je veel hoeveelheid naar binnen kan werken, als je groot wil worden. Een van de sterkste bodybuilders in een bepaalde gewichtklasse, niet alleen vegan, maar hij eet ook 1 keer per dag en hij promoot dat ook. Amen Rauw? Ja.
Amin Rauw, ja. Hij is vegan. Nee, hij is niet rauw. Hij eet gekookt. Hij eet heel weinig. Hij eet misschien 1600 calorieën, 1400 calorieën. Maar hij heeft heel veel supplementen. Dus hij doet heel veel voedingssupplementen. Maar hij heeft heel veel wereldrecords. Hij is niet rauw, maar je hebt daarnaast gewoon raw vegan bodybuilders. Die zijn gewoon echt groot. Ik heb zijn dingen niet onderzocht, dat moet ik nog een keer doen, dus ik weet niet wat hij precies allemaal aanraadt. Maar in sommige gevallen is supplementen wel nodig. Want we hebben ons lichaam beschadigd, dus we leven niet meer in een ideale wereld. We hebben geen ideaal lichaam meer. Dit is een ideale dieet in een ideale wereld. Maar omdat de wereld niet meer ideaal is, we hebben het beschadigd, we hebben ons lichaam beschadigd, dan moeten we enigszins aanpassingen doen. Sommige mensen denken, oh ja, dieet werkt niet, want je krijgt dit niet, je krijgt dat niet. Dat heeft niet te maken met het dieet, het heeft te maken met ons lichaam. En de oorzaak is dat verkeerde levensstijl. Als je doorgaat, dan de generaties na ons gaan nog meer beschadigde lichamen krijgen. Dat willen we niet, dus eigenlijk moeten we dat langzaam terug gaan draaien. Ja. Ja, maar ook natuurlijke supplementen, maar ook niet-natuurlijke supplementen. Bijvoorbeeld B12. Sommige mensen krijgen de juiste hoeveelheid B12 niet meer binnen. D3, zonlicht. Ik woon bijvoorbeeld in Nederland, hebben we niet altijd genoeg zonlicht. Ik zelf heb het tot nu toe nog nooit genomen. Ik heb tot nu toe nog geen enkele supplement genomen. Maar dat kan nodig zijn, zeker voor iemand met een donkere huid. Dus supplementen is niet per se slecht. Ik zou zeggen, doe goed je onderzoek wat erin zit, waar het van gemaakt is, et cetera, voordat je het neemt. Maar in sommige gevallen is het nodig om gezond te blijven. Oké. Water. Water is heel belangrijk. De meeste mensen die zijn uitgedroogd en dat is een van de oorzaken van ziektes vaak. Wij zeggen altijd, wij bestaan voor... 2 seconden. Oké, gaat nog. Wij bestaan voor 70% uit water, we bestaan voor 3/4% uit water, dat zeggen we altijd, toch? Klopt niet. Baby's, kleine kinderen bestaan voor zoveel procent uit water. Onze leeftijd, zeg maar vanaf 20 jaar, zo puberteit, 20 jaar wordt het minder. En zeg maar vanaf 20 jaar is het 50%. Gemiddelde persoon is 50%, is maar de helft. Sommige mensen hebben het nog minder, sommigen hebben wel wat meer. Het is veel te laag. We zouden tussen de 68 en de 75% moeten zitten. De meeste mensen zijn zwaar uitgedroogd. Dat heeft te maken onder andere met het dieet. We eten voedsel dat geen water heeft, dan drinken we water erbovenop, denken we alles komt goed, komt niet goed. In sommige gevallen kan op de lange termijn water drinken jou zelfs uitdrogen. Als je uitgedroogd bent, drink water. Ik zeg niet dat je moet stoppen met water drinken. Zeker als je gekookt eet, moet je water blijven drinken. Maar op de lange termijn, ik weet niet precies hoe het proces werkt, maar het kan bij sommige personen uitdroging tot oorzaak hebben, als gevolg hebben. Water in fruit en groenten is ideaal. Het is op een andere manier gestructureerd. Ze noemen het organisch water. Het is gefilterd door die plant, dus het is al zuiver water en het is anders gestructureerd. Dat water hydrateert op een veel dieper niveau. Het hydrateert tot celniveau. Als je dat water gaat nuttigen, dan gaat je waterpercentage langzamerhand omhoog en het komt niet terug op wat het zou moeten zijn. Ik persoonlijk ben nu op een dieet dat ik heel veel waterig fruit en groente eet. Ik drink bijna nooit. Ik drink hoogstens als ik heel dorstig ben, dan drink ik misschien wat water en anders drink ik niet. Ik haal mijn water uit mijn fruit en groente. Ik zeg altijd, ik eet mijn water. Ik drink misschien smoothies en sap, vers geperste sap, dat drink ik wel. Kokosnootwater, dat soort dingen. Tegenwoordig heb je een raasje, allemaal verschillende soorten water, alkali, springwater, et cetera, weet ik wel wat. Als iemand zou vragen wat voor water drink jij, dan zou ik zeggen kokosnootwater, watermeloen. Ik eet mijn water. Dat raad ik aan, dat gaat langzamerhand. Dus in het begin ga je wel water moeten drinken, maar op een gegeven moment ben je zodanig gehydrateerd en eet je zo een dieet dat je gaat zien dat je geen water meer nodig hebt. Misschien als je heel actief bent, je hebt heel veel gezweet, je gaat rennen, sporten, weet ik het wat, dan misschien, maar dan heb je ook meer calorieverbruik, dus heb je eerder honger. Dus en met dat voedsel komt er weer meer water binnen. Je hebt een speciale weegschaal. Ik weet niet of ze dat hier in Suriname hebben. Ik denk dat ze het in de sportschool wel hebben. Misschien hebben sommige mensen het thuis. Daarom kan je percentages meten. De meeste mensen kijken naar vetpercentage en spiermassa en weet ik het wat. Maar een van de dingen, dat is ook belangrijk hoor, maar een van de dingen is waterpercentage. Dat is het belangrijkste.
Dan kan je erop staan, dan kan je zien wat jouw waterpercentage is. Ik raad het iedereen aan om dat te doen. Hou het bij, kijk, dat is goed om te documenteren. Water is in mijn optiek de nummer 2 belangrijkste biomarker van gezondheid. Nummer 1, ik hoop dat ik eraan toe kom, dat noemen ze biophotons. Ik weet niet of ik eraan toe kom. Dat heeft te maken met spiritualiteit en dergelijke. Het is een voedingsstof ook. Maar de nummer 2 is water. En de meeste mensen zijn uitgedroogd, dus ja, je weet wat er gebeurt met je gezondheid. Oké, dan heb je, je mag het voedsel enigszins verwarmen. Dat is tot 40, 42 graden Celsius. Daarna, boven die temperatuur, gaan enzymen gaan dood. De meeste enzymen gaan dood. Daarvoor zullen enigszins ook al doodgaan. Maar de meeste enzymen gaan boven die temperatuur dood. Dat is dus officieel nog rauw. Heel veel mensen doen aan, ze hebben een dehydrator noemen ze dat. Die gaat het zeg maar drogen, dan laten ze het een paar uur in die oven, droogoven. En dan op die lage temperatuur en dan droogt het voedsel uit. Het is lekker, ik heb het zelf volgens mij nooit gegeten. Ik heb al gedroogd fruit gegeten, dingen als rozijnen en zo. Maar soms ze doen groenten doen ze erin, ze maken pizza en weet ik het wat ze allemaal maken. Ik heb me daar eigenlijk nooit echt in geïnteresseerd. Het zou heel lekker zijn, want je krijgt weer een beetje meer die gekookachtige smaak, omdat het wordt dichter. Je haalt die water eigenlijk eruit, dus die smaak wordt intenser. Je kan ermee, ik zou zeggen in transitie is het leuk. Uiteindelijk zou ik aanraden om toch meer naar dat simpelere dieet te gaan, dat meer water. Maar in het begin is het wel goed voor transitie, voor die overgang. Bevriezen. Bevriezen is niet ideaal in mijn mening, want je maakt hem eigenlijk dood. Ik geef altijd het voorbeeld van rauw voedsel is levend voedsel, gekookt voedsel is dood voedsel. Neem een wortel, kook hem, stop hem in de grond en rot weg. Er gebeurt niks meer. Pak diezelfde wortel, kook hem niet, stop hem in de grond, dan krijg je een plantje. Dus dat is een levend iets. We willen levend voedsel ideaal gezien eten. Ik bedoel, je bent wat je eet. Wat wil je? Dood of wil je leven? Vriezen is een soort ander verhaal. Als je hem vriest, dan gaat hij eigenlijk een soort van dood. Want als je hem terug in de grond stopt, dan gaat hij niet leven. Dan is hij eigenlijk een soort van dood. Maar enzymen en dergelijke en vitamine en dergelijke, die blijven behouden. Dus je kan het vriezen. Het is niet ideaal, maar je kan het doen. Sommige mensen die vriezen bananen en dergelijke als het rijp is. Bessen. Dus het kan, maar het is niet ideaal. Maar ja, voor long term en soms moet je dingen bewaren. Biologisch is ideaal. Biologisch is het beste. Dus onbesproeid. Geen chemicaliën, geen kunstmest. Maar daarnaast ook geen GMO. Genetisch gemanipuleerde organismen. Zij noemen het gemodificeerde. Maar ja, het is meer gemanipuleerd dan gemodificeerd. Dat wil je liever niet. Sommige mensen denken, ik spuit geen pesticiden op mijn ding, ik gebruik geen kunstmest, dus het is biologisch. Dat is nog niet biologisch, het is onbesproeid. Maar het kan zijn dat jij een zaadje hebt gekocht die GMO was, die genetisch gemanipuleerd was, en dan is jouw vrucht niet biologisch. Dus voor biologisch, als certificering, heb je verschillende voorwaarden waar je aan moet voldoen. Daarnaast, stel je voor je buurman, heeft niet biologische dingen, die is om in aan het sproeien, heeft allemaal zaden die zijn GMO en zo. En jij denkt, ik heb een goede tuin, ik doe biologisch, mijn zaden zijn niet GMO. Die spray kan ook bij jou komen. Dat gaat via de grond en jouw planten eten diezelfde voeding van die grond. Het spoelt ook naar jou toe. Die zaden van hem, die kruisen met jouw zaden, dan krijg je misschien nieuwe planten die misschien wel half GMO zijn. Dus dat betekent nog niet gelijk dat het ook biologisch is. Ideaal gezien ben je biologisch. Helemaal ideaal ga je je eigen dingen verbouwen. In Suriname kan het heel goed. Koop een erf, ga zelf verbouwen. Dat is het allerbeste. Je weet wat je doet. Zorg voor de bodem. De bodem is heel belangrijk. Zorg voor die bodem. Die bodem zorgt voor jouw plant. Dat is waar je die voeding vandaan haalt. Die bodem zorgt voor die plant zorgt weer voor jou. Dan is zeg maar de cirkel. Die bodem is belangrijk. Tegenwoordig heb je heel veel mensen die verkopen biologisch. In Nederland is het helemaal rage en zo. Maar ze zorgen niet altijd goed voor een bodem. Dan is het officieel wel biologisch, maar eigenlijk zit er nog steeds niks in die plant. Dus het heeft nog steeds niet die voedingsstoffen, het krijgt nog steeds de voeding niet. Dus het beste is zelf, zo niet, dan naar een lokale boer gaan of een boerenmarkt of iets dergelijks. Dat je persoonlijk contact hebt met je leverancier, zodat je weet wat hij doet en anders biologisch. Ik zelf op dit moment eet niet biologisch. Ik heb er het geld niet voor. In Nederland is het vrij duur. Zodra ik het geld heb, ga ik het sowieso doen, want er is een
verschil dat je kan het niet vergelijken. Het lijkt hetzelfde, het is totaal niet hetzelfde. Ik zeg, het verschil tussen een rauw biologisch dieet en een normaal biologisch dieet is het verschil tussen hemel en aarde. En het verschil tussen een normaal rauw dieet en een gekookt dieet, of het biologisch is of niet. Een gekookt dieet is het verschil tussen aarde en hel. En kijk waar we nu zitten. Mag ik nog even wat zeggen? Ja. Die wortel, hè, je hebt het gaat over een wortel. Ja. Als je een juicer hebt Ja. en je juice die wortel, dan Ja. krijg je die wortelsap. Sap, ja. Als je er een stukje gember bij doet Ja. en zet er wat water bij, dan is het een heerlijk drankje. Klopt. Klopt. Klopt helemaal. Daar gaan we het morgen over hebben. Morgen gaan we het hebben over sap. En wortelsap is inderdaad kapot van. En ik zou zeggen geen water. Ik zou zeggen straight up sap. Maar ja, wortelen zijn duur hier. Ja, zijn duur hier, hè? Mensen die Ja. wat duur zijn, dan kan je dit aanleggen. Een halve liter wortelsap en een halve liter Ja. water. En dan stuk je gember erdoor. Klopt. Ja, gewoon wel een drankje. Klopt. En ik zou zelfs nog aanraden, doe de groene bladeren bij. Dan wordt de smaak iets minder, maar hij wordt wel iets gezonder. Oké. Ja, bijvoorbeeld ja. Oké, dan heb je complex versus simpel. Vaak eten wij hele complexe maaltijden. 10.000 verschillende dingen en dat is lekker, lekker, lekker. En dan eten we daarna nog toetje en weet je voorgerecht en weet ik het wat. En die maaltijd van ons bestaat uit 5 verschillende groenten, 3 verschillende vlees. Oké, ik overdrijf. Maar je begrijpt wat ik bedoel, we eten veel te complex. De simpeler de meal, the better you feel. Hoe simpeler je maaltijd, hoe beter je je gaat voelen. Kan je mee experimenteren. Wij raden vaak aan mono meals, noemen ze dat. Mono fruit meals, als je het gaat hebben over fruit, dat zijn één soort ding tegelijkertijd. Stel je voor je eet watermeloen, je eet alleen watermeloen. Eet je hele watermeloen tot je buik vol zit. Eet je papaya, eet je alleen maar papaya. Eet je 2, 3 papaya's. Eet je mango, eet je 10, 15, 20 mango's. Eet je bananen, eet je 12, 15 bananen. Eén soort fruit tegelijkertijd is het beste. Vaak in het begin is het moeilijk, want je smaak is het niet dat je die hoeveelheid gaat eten. Op een gegeven moment is het saai, denk je, ik wil iets anders. Dan kan je mixen, dan kan je verschillende dingen doen. Dan gaat het om, zeg maar, voedselvolgorde. Wat je wil is voedsel dat het snel verteert, dat ga je als eerste eten. Dan wat voedsel wat langzamer verteert, langzamer verteert, langzamer verteert. Waarom? Als je het in een andere volgorde gaat doen. Heel veel mensen eten gekookt eten en dan eten ze als toetje eten ze een stukje fruit. Dat is helemaal niet goed. Wat je doet, die fruit gaat snel. Die fruit is als een soort haas en die gekookt voedsel is als een soort schildpad. Die gekookt voedsel gaat lang in die maag zitten voordat hij er doorheen gaat. Want voornamelijk vet heeft langere tijd in de maag nodig. Die fruit die gaat misschien binnen 15 minuten al er doorheen. Als die ene voedsel breed is en die fruit gooi je erop, die fruit wil de langskant er niet langs, gaat die fermenteren, gaat die gifstoffen maken en dan ga je gas krijgen, wordt je buik opgeblazen, etc. Liever eerst het rauwe voedsel, eerst je fruit, daarna je gekookt voedsel als je gekookt eet. Zo ook binnen rauw voedsel. Meloenen, voornamelijk watermeloen gaat het snelste, dan de andere soorten meloenen, die gaan sneller. En dan waterigere dingen, bijvoorbeeld sinaasappels en dat soort dingen. En papaya, mango. En dan daarna dingen als bijvoorbeeld banaan. Banaan is wat zwaarder. Dus dan moet je die volgorde zeg maar zo aanhouden. Ik doe vaak ook, dat is persoonlijke voorkeur, van zuur naar zoet. Dus ik zou bijvoorbeeld eerst een citrusvrucht eten en dan een mango in plaats van andersom. Want als je het anders, dat is van mijn oma, die heb ik van mijn oma geleerd. Als je eerst die mango eet en daarna die citroen, of niet die citroen, zeg maar de sinaasappel, dan is die sinaasappel een beetje zuur. Dus als je hem eerst eet, dan zou het misschien zoeter zijn. Vaak is het ook, zeg maar, dat die citrusdingen zijn wat wateriger. Dus dat is volgorde. Maar ik eet meestal het liefst mono. Of als ik meerdere dingen eet in die volgorde, dan is het 2, misschien 3 dingen. Soms als ik dingen over heb, stel je voor je hebt mango's gekocht, je houdt 2 mango's over, je hebt peren. Oké, ik praat over Nederland, peren, dan heb je 2 peren over, heb je persik, heb je 3 persik over. Dan heb je dingen over, gaat het rotten en je kan niet 1 maaltijd eruit eten. Dan eet ik het misschien samen. Of vul ik het aan en dan eet ik het samen. Maar het moet weer rijpen en dat soort dingen. Salade is meestal wel complex. Salade, dan doe ik verschillende groene bladeren, groentesoorten misschien wat. Ik eet eigenlijk heel simpel om eerlijk te zijn. Ik eet meestal 2 keer, 1 keer fruit, eerste keer fruit, tweede keer misschien fruit als ik wat heb gedaan of zo en daarna salade. Meestal is het alleen salade.
Groene bladeren heel veel. Wat groenten zoals tomaat, komkommer, dat soort dingen, bleekselderij. Een zoet iets, bijvoorbeeld dadels, meestal eet ik dadels. Avocado eet ik meestal iets anders van vet, bijvoorbeeld noten, pitten of zo. Als je wil kan je bijvoorbeeld citroen eroverheen doen, is ook lekker. Sommige mensen eten zout, ik zelf raad het af. Maar als je het lekker vindt kan je het eten. Sommige mensen hebben het soms nodig. Ik zou eerder zeggen, haal je zout uit je fruit en je groenten. Zouten zijn mineralen. Er zitten meer dan genoeg mineralen in groenten en groene bladeren en zo. Dus die is wat meer complexer. Kurkuma misschien? Ja, kruiden, goeie. Je hebt kruiden, ik zou aanraden verse. Dingen als kurkuma, haldi, gember. Wat heb je nog meer? Laos, ik weet niet of dat echt lekker is, maar als je het lekker vindt, rauw kan je het zetten, misschien een klein beetje. Het is heel sterk toch? Kan je niet aan de rauw komen, dan kan je poeder nemen. Ik neem soms poeder. Dan is het ideaal als jij weet hoe die poeder gemaakt is, dat het niet verhit is terwijl het gemaakt is. Dan heb je dingen als bijvoorbeeld zwarte peper. Sommige mensen vinden zwarte peper lekker, kan je zetten. Jeera, komijnzaad. Is heel lekker. Ik doe soms papaya pitten, dan neem ik die pitten van die papaya. Soms als het vers is, dan doe ik het vers. Soms laat ik het drogen, dan gebruik ik het. Het is een soort van, het smaakt een soort van als zwarte peper. Het is heel goed voor, om parasieten en zo weg te halen. Papaya pitten zorgt heel goed om parasieten weg te halen. Ja. Meloenpitten? Meloenpitten, ik eet die watermeloen met pit en al, rechtstreeks. Ik eet het vroeger soms wel eens met schil en al. Die schil van die meloen, die watermeloen is zeg maar fruit, groente en notenzadenpitten. Die vruchtvlees is fruit, die buitenkant is groente en die notenzadenpitten, die zaden zijn zeg maar notenzadenpitten. Het heeft chlorofiel, die witte gedeelte is een beetje als komkommer en die harde gedeelte is als een groene blad. Het is heel veel koude, tegenwoordig doe ik het bijna niet meer, ben je te lang bezig. Maar dan zet ik het in mijn juicer, dan kan je het gebruiken als in plaats van groene blad. Koken met citroengras is ook goed. Sorry? Koken met citroengras is ook gezond. Citroengras, ja, kan je ook gebruiken. Ik zou het niet koken, ik zou het door de juicer doen. Thee, je kan een soort thee trekken. Ik zelf drink geen thee, want het is gekookt, maar je hebt een soort moon tea en sun tea. Dan pak je die kruiden, je kan het misschien een beetje malen of iets als je het wilt. Dan zet je het in het water, zet je het in het zonlicht of je zet het 's nachts in het maanlicht en dan drink je het later op. Dat kan je ook doen, dan is het ook in het water getrokken. Maar ik drink geen water. Maar je kan het doen hoor. Ik bedoel, iedereen moet uiteindelijk voor zichzelf zeg maar checken. Je kan het misschien, ja, dat zal ik ook niet aanhalen. Oké, dan heb je de smoothies, hebben we het net over gehad. Salade hebben we het ook net over gehad. Noodles heb je een soort noodles maken ze. Je hebt een machine, maar je kan het ook doen met een rasp. Als je die grote rasp neemt, dan heb je bijvoorbeeld, ik weet niet of ze het hier hebben, courgette. Ja, hebben ze courgette? Oké, courgette, loki. Slangen, snake. Eerst van die koop en die andere van die koop. Die zoeken. Die gladde en die ruw. Ja, die ruwe weet ik niet, dan moeten jullie even onderzoeken of je dat kan eten of niet, maar die gladde kan je sowieso eten. Het is soms heel groot, zo groot. Precies, die sap is kapot lekker. Het is gewoon zoet. Maar je kan dat dus bijvoorbeeld raspen, wortels, bieten, wat heb je nog meer? Zeg maar zulke dingen. Je hebt een spiralizer noemen ze dat, dan kan je zo doen, draaien of zo. En dan komt er een soort sliert uit, maar je kan het dus ook gewoon met je rasp doen. En dan krijg je een soort noedels, spaghetti-achtige ding. Ik eet het bijna nooit, maar ja, als je variatie en zo wil, je weet toch. Dan kan je dat doen. Met een saus of iets met je blender kan je een saus maken, een dressing. Dan heb je nice cream noemen ze dat. Dat is een soort ijscream, maar dat die goed is die nice cream. Dat is voornamelijk gemaakt van bananen. Dan neem je bananen die goed rijp zijn. Ik raad aan om je fruit rijp te eten. Fruit wat niet rijp is, is vergif. Fruit wat rijp is, is ambrosia. Ambrosia betekent het voedsel van goden. Bananen dus gespikkeld moet het zijn, het moet zacht zijn. Je moet genoeg bananen kunnen eten. Heel veel mensen eten het groen, dan een beetje geel-groen. Als ze het eten ze 2 bananen, zitten mijn buik is vol. Ik heb constipatie als ik veel meer bananen eet. Als je die bananen rijp eet, dan kan je misschien 10, 15 bananen eten als je maag leeg is. Je
neemt rijpe bananen, dus zeg maar rijp fruit dat verteert beter. En het is zoeter en dergelijke, het is smakelijker. Je neemt rijpe bananen, je schilt hem. Je mag hem in stukjes hakken als je wil. Je schilt hem, je doet hem in de vriezer. En dan haal je hem uit de vriezer als hij bevroren is. Dan blender je hem of in een foodprocessor of iets dergelijks. En dan blender je hem, gaat hij in stukken, dan wordt hij nog wat fijner. Op een gegeven moment krijgt het een consistentie van schepijs. Precies dat. Hallo? Ja, hoor even. Hallo? Ze is er al. Oh, zit er al. Oh, oké, ja, oké. Nog steeds. Bijna. Dat kan je weer mengen met bepaalde bessen en dergelijke. Dat zijn een paar ideeën. Misschien kan ik later nog wat meer over die ideeën verder. Maar dan nog één laatste ding. Dat is de first commandment. Je hebt in alle religieën praten ze over dit. Ik zal eentje opnoemen, misschien later wat meer. Dat is het thou shall not kill. Gij zult niet doden. Geen mens, geen dier en niet het voedsel wat je in je mond stopt. Eet je voedsel levend. Het gaat vervolgens dood binnen, maar eet je voedsel levend. Oké, pauze. Nu gaan we naar voedsel. Ik zei net al, toch? Oh ja, sorry. Oké, tweede helft mensen. We hebben nog veel te doen. Ja, dus die complex, hoe simpeler je maaltijd is, je lichaam hoeft dan maar, die herkent één ding en het is makkelijker voor jouw lichaam om dat te verteren. Als je verschillende dingen door elkaar gaat doen, wordt het moeilijker voor jouw lichaam om het te verteren. Dan heb je meer kans op gas en al dat soort dingen. Als we het gaan hebben over smoothies, hoe simpeler, hoe beter. Je kan verschillende dingen mixen en zo. Maar wat je dan krijgt, bijvoorbeeld, dan krijg je ook dat stel je voor je neemt een meloen met een banaan. Ik zou dat niet aanraden. Want dan heb je iets wat snel verteert met iets wat langzaam verteert. Het is niet erg, je kan het drinken. Het is niet heel extreem. Want het is allebei nog steeds fruit. Maar ik zou liever apart doen. Mensen doen heel veel verschillende dingen bij elkaar. Het smaakt heel lekker. Het kan. Ik zeg niet dat het niet kan. Maar ideaal gezien wil je minder dingen is eigenlijk makkelijker voor je lichaam om te herkennen en te verteren. Mijn favoriete smoothie is bananensmoothie. Gewoon alleen maar goede rijpe bananen, klein beetje water en dan drink ik misschien 1 liter tot 1,5 liter. Ga misschien 10 tot 15 bananen of zo drinken, zeg maar die grote banaan die ik van Nederland. Andere dingen die ik vaak dronk. Je bedoelt bakoven, wij noemen het ja, bakoven. Dus bakoven, ja. Die banabakken. Ja, want banaan bakoven hier. Banabakken. Klopt. Ik raad het eerder af om smoothies te maken. Het kan. Het is voornamelijk in het begin makkelijker. Ook om grote hoeveelheden te eten is het makkelijker. Maar eten is eigenlijk idealer. Kauwen en eten is idealer. Als je op je smoothies drinkt, doe het met koela zo. Spoelen zeg maar, soort van alsof je het eet, zodat er ook slijm, zeg maar, de slijm ermee, je speeksel ermee vermengt, dan wordt het beter opgenomen. Want hier begint al de vertering in je mond. Mensen schrokken het naar binnen, ze slikken dat ding, ze eten hun eten. Ze kauwen niks, ze proeven niet eens iets wat ze eten. Het begint daarmee. Met je handen eten is eigenlijk beter, fruit eet je sowieso met je handen, want daar begint ook al je lichaam begint met zijn zintuigen al op te nemen van we gaan eten en dergelijke. Het is goed om even voor het eten even rust te nemen, tot rust te komen, bedankje eten, blessen, zegenen. Ja, dus simpel is beter. U vroeg van, zeg maar, fruit is het, hoeveel mag je eten? In principe mag je eten hoeveel je wil. Veel mensen denken suiker en dit en dat. Als je diabetes bent, moet je misschien een beetje opletten. Maar eigenlijk is fruit zelf heel goed voor je. Als je extreem diabetes bent, moet je wel goed opletten. Maar als je minder bent, dan is fruit ideaal. Misschien kan ik later wat meer over suiker vertellen. Maar omdat dit een volledig pakket is, het is suiker met andere voedingsstoffen, met vezels en dergelijke, dus dat gaat minder snel je bloed in. Dus maak je niet druk, eet fruit hoeveel je wil. Oké, dan komen we op het punt van hoe het lichaam ongezond wordt. Dat heb ik net enigszins verteld, daar ga ik nu wat dieper op in. Een
hele belangrijke oorzaak is, dat noemen ze vergif en tekorten. Toxicities en deficiencies. Er zitten dingen in het lichaam wat er niet thuis horen en er zijn dingen in het lichaam, er horen dingen in het lichaam thuis die er niet zijn. De dingen die erin zitten die er niet in horen zijn dus de vergiftigingen. En de dingen die er niet in zitten, die erin horen, dat zijn dus die tekortkomingen. We moeten die vergif eruit werken en we moeten die tekortkomingen aanvullen. Dan heb je dus dat lymfesysteem wat overtollig is, dat is dus eigenlijk ook de vergiftiging, want dat moet eruit. Dus dat is ook een soort, als het eruit gaat is het goed, maar als het erin blijft zitten wordt het vergif. En dat is de zuur, en die zuur die tast dus het lichaam aan. Ons lichaam is beschadigd door generaties lang verkeerde levensstijl, de omgeving is beschadigd. Dat zorgt ook, wij hebben een interactie met onze omgeving, dus dat heeft ook weer een effect op onze gezondheid. En wat ik dus zeg, we hebben zeg maar een zwak lichaam, omdat elke generatie maakt diezelfde fouten. En die fouten worden doorgegeven aan de volgende generatie. Door middel van de genen geef je die fouten door aan de volgende generatie. Die generatie maakt weer fouten, gaat het weer door. Dus elke generatie hebben een zwakke lichaam, zwakke lichaam, zwakke lichaam. Wat ik net zei, mijn generatie, die hebben allemaal, in principe allemaal, er zal een enkeling zijn, maar allemaal hebben nieren, beschadigde nieren. Die nieren functioneren niet meer zoals ze horen te functioneren. Tegenwoordig worden zelfs kinderen geboren met 1 nier. Hebben ze 1 nier, hebben ze niet. Kinderen worden geboren met kankergezwellen. Echt gekke dingen gebeuren tegenwoordig. Dat heeft te maken met al die generaties van verkeerde levensstijl. En tegenwoordig is het nog extremer omdat we een chemische revolutie hadden gehad. De generatie van mij voor, mijn ouders, die kwamen nog uit de tijd van dat er geen chemicaliën werden gebruikt. Zeg maar rond de jaren 50 na de Tweede Wereldoorlog is dat heel erg omhoog gegaan. Gingen ze dat sproeien en kunstmest en weet ik het wat. Maar hun tijd en eigenlijk hun generatie ervoor hebben daar heel weinig mee te maken gehad. Daar is hun lichaam iets minder verzwakt, maar door de tijd heen is dat wel gekomen. Onze generatie is gewoon, mijn generatie is gewoon, heeft dat al verzwakt. Dus we moeten dat gaan terugdraaien. Het kan generaties duren voordat we weer een juist lichaam hebben. Er wordt vaak gezegd, het duurt minimaal 7 generaties van goede levensstijl totdat we weer een beetje de omgeving en onszelf op balans hebben. Als je gaat kijken naar een baby, we weten, is met de navelstreng verbonden met de moeder. We weten van het bloed. Via het bloed krijgt hij de voeding ook mee. Maar ook het lymfesysteem is verbonden met die moeder. Heel veel mensen weten het niet. Maar het is ook verbonden, want het heeft zijn eigen systeem nog niet. Dus het is die lymfesysteem van die moeder. Die lymfesysteem van die moeder is vies. Die baby krijgt die viezigheid. Wordt hij geboren, doet hij nog een slechtere levensstijl erop. Wordt die lymfesysteem nog voller. Die krijgt baby's. Dus het is niet van, oh je wordt geboren, je bent schoon, je bent gezond en zo. Nee, je wordt ongezond al geboren. Elke generatie is zwakker. In de navelstreng hebben ze heel vaak onderzoek gedaan en ze vinden heel veel gifstoffen in die navelstreng. Dus via die moeder krijgt die baby al gifstoffen mee. Dan drinkt hij dat melk. Die melk zit ook nog eens een keer met gifstoffen. Sorry? Nee, sommige mensen als ze zwanger zijn, dan gaan ze in heel gezond leven, maar daarvoor hebben ze gerookt, gedronken en dingen. Precies, dat zit er al in. Dat zit er al in. En ik weet zelfs nu nog niet eens zeker of het slim is om dat op dat moment te doen, want het kan zo zijn dat die gifstoffen in één keer eruit komen en dan vrij gaan en dan in die baby gaan. Maar eigenlijk denk ik dat het wel beter is, want als je door blijft gaan, dan heb je nog meer gifstoffen. Dus liever doe je het wel. Die baby gaat hoe dan ook gifstoffen krijgen. Dus beter liever gezond. Ondervoeding. Sommige mensen zijn extreem dun. Malnutrition noemen ze dat. Die kunnen niet dik worden, hoe ze wat ze ook proberen. Dat noemen ze ondervoeding. Dan heb je verschillende oorzaken. Eén belangrijke oorzaak is parasieten, schimmels, die leven in ons. Die horen daar te zijn, die zijn onderdeel van het systeem. Ze zijn niet slecht. Ze zijn slecht als ze in overmaat komen. Er zijn verschillende oorzaken voor. Stress doet eraan mee. En voeding. Als jij voedsel eet wat hun voeding is, dan voed jij hun. Dan worden zij meer en meer. Dat zijn dingen als pasta, brood, rijst, dus al die zetmelen eigenlijk.
Je hebt 3 soorten koolhydraten. Vezels, suikers, zetmelen. Vezels kunnen wij niet verteren, maar die hebben wij nodig, want die voeden de bacteriën en het zorgt voor peristalsis, zeg maar die darmsamenknijping, dat het er doorheen gaat. Suikers is ideaal voor ons. Zetmelen is wat ze normaal zeggen van ja, het gaat minder snel het bloed in, want het bloed afbreken is niet ideaal. Het duurt te lang om af te breken, het gaat fermenteren en schimmels die leven op fermentatie. Dus dan eet je dat en dan wordt die schimmel wat meer. Misschien hebben jullie wel eens gehoord van candida. Candida is een soort schimmelinfectie. Candida is aanwezig in het lichaam, die hoort daar te zijn. Ze ruimen rommel op. Zeg maar, als er rommel overblijft, dan ruimen zij op. Maar als je alleen maar rommel eet, ja, dan wat gaat gebeuren? Hier binnen hebben ze een Paramaribo gehad. Dus dat wil je niet. Parasieten ook. Parasieten eten ook die dingen. En zij beïnvloeden ons. Zij geven chemische stofjes af. Zij bepalen onze gemoedstoestand. Zij bepalen onze gedachten. Wij denken altijd, we hebben vrije wil. Vrije wil is een illusie in heel veel gevallen. Dat is een heel filosofisch iets, maar een van de dingen is, parasieten bepalen hoe wij ons voelen. Zij krijgen hun voeding niet, dan gaan zij signalen sturen, eet die pizza, eet die burger, eet die chicken hot wings en dergelijke. Want zij willen dat eten, jij wil dat niet eten, zij willen dat eten. Dus zij sturen die signalen. Dus zijn wij werkelijk mensen of zijn wij een host, een gastheer voor andere wezens? En bepalen zij wat wij doen? Dus dat is één onderdeel van malnutrition. Als dat overvloedig is en jij gaat eten en zij eten alles van jou en jij krijgt niks binnen, dan blijf jij dun. Dan kan jij niet aankomen. En dan heb jij ondervoeding, heb jij niet de juiste voedingsstoffen in je lichaam. Dat is één ding. Een ander ding is als jij het niet goed op kan nemen. Bijvoorbeeld als jouw maag helemaal gekookt is, als er een laag op je maag zit. Of niet alleen je maag, je ingewanden. Ook in je darm, voornamelijk je darm eigenlijk. Niet je maag, voornamelijk je darm. Je maag ook hoor. Dan kan die voeding niet goed opnemen. Stel je voor je eet heel veel kaas. Trouwens, sorry voor die salade, dat hoort niet. Ik snap niet waarom ze dat heeft gedaan, ik ga het haar zeggen. Kaas is een van de slechtste dingen. Soms vraag ik me af, wat is slechter, kaas of vlees? Ik denk vlees, maar kaas is een hele goede contender. Kaas is zo slecht. Als je gaat kijken melk, waarom zeg ik geen melk? Melk is eigenlijk voeding voor baby's. Als je een moeder hebt, die drinkt moedermelk. Die geeft moedermelk aan zijn baby. Als je een koe hebt, die geeft melk aan zijn kalfje. Als je een olifant hebt, die geeft melk aan zijn baby. Zoogdieren geven melk aan hun baby. Wat doen wij? Wij drinken moedermelk. Als we klaar zijn met moedermelk, dan drinken we melk van alle andere wezens. Zo gek zijn wij. Na 2 jaar, als je 2 bent, en je hebt een enzym in jouw lichaam, het heet lactase. Die breekt lactose af. Lactose is melksuiker, suiker dat aanwezig is in melk. Na jouw 2e jaar kan jij het niet meer afbreken. Die lactase is volledig weg. Langzamerhand vanaf 1,5 jaar wordt die minder. 2 jaar is die weg. En na 2 jaar kan je geen melk meer verteren. En dan gaat het slijm vormen. Als je melk drinkt ga je ook zien, je gaat slijm krijgen. Slijm is iets, daar ga ik dadelijk over vertellen. Het gaat om dingen heen zitten wat niet in het lichaam hoort en het werkt het lichaam eruit. Dus als je melk drinkt voel je slijm. Er zijn 2 manieren waarop slijm werkt eigenlijk. Ene keer als je verkeerde dingen eet en ene keer als je goede dingen eet, omdat dan gaat je lichaam ontgiften. De ene keer vergiftig je het en dan gaat het lichaam het zelf proberen weg te doen. De andere keer ontgiftigt het en dan gaat het dus die andere viezigheid eruit halen. Maar melk zorgt dus voor slijm. Wat is kaas? Kaas is hele geconcentreerde melk. Het is heel geconcentreerd. Daarom kaas is een van de slechtste dingen om te eten, dat raad ik echt zwaar aan. Het maakt die maag, je krijgt een laag en dan kan je niet meer goed opnemen wat je eet. En dan krijg je dus onder andere ondervoeding. Maar het kan ook leiden tot overgewicht, dat verschilt per lichaam. Pijn. Pijn is een feedback. Pijn geeft jouw lichaam aan van er is iets niet goed, iets gaat verkeerd in jouw lichaam. En dan is die pijn is een soort boodschapper. Die geeft van hé, er gebeurt iets wat niet hoort, doe er wat aan. Ziektes is hetzelfde geval. Ziekte is een boodschap. Jouw lichaam wordt ziek en die geeft daarmee aan van hé, er gaat iets fout in het lichaam, je moet er iets aan doen. Het is een boodschapper. Wat doen wij? We kill the messenger. Wij maken de boodschapper dood. Wij gaan medicijnen slikken. Daardoor gaan die symptomen van die ziekte gaan weg. Je hebt geen pijn meer, je hebt geen verkoudheid meer, je hebt geen ontsteking meer. Maar die oorzaak die zit er nog steeds. We kill the messenger. Don't kill the messenger. Luister naar die boodschap.
Iemand waar ik heel veel van heb, het zijn twee mensen waar ik heel veel van heb geleerd. Dr. Robert Morse, wat ik net zei, die was diegene dus die cellen en twee vloeistoffen uitleg geeft. En een andere is John Rose. Daar ga ik morgen meer over vertellen, over zijn juice feast, sapfestijn. Hij heeft zeg maar ook een manier waarop hij uitlegt hoe het zeg maar 4 fases van ziekte, 2 korte fases en 4 lange fases van ziektes. Dat is hoe het lichaam ziek wordt door de tijd heen. Ziekte is een lichaams eigen proces. Ziekte is iets wat het lichaam zelf doet. Ziekte is niet iets wat van buitenaf komt, wat mensen je laten denken. Het is iets wat het lichaam zelf doet. In het begin is het om viezigheid eruit te werken. En als het te veel wordt, dan is het om verdere schade tegen te gaan. Dan heb je dus 2 korte fases. 2 korte fases. De eerste is overgeven en diarree. Dat is een hele snelle fase. Soms stop iets in je mond en je spuugt het gelijk uit. Je lichaam weet gelijk van dit hoort niet in mij. Je spuugt het direct uit. Iets wat verrot is, iets wat geschimmeld is, etc. Soms gaat het toch naar binnen. Als het iets minder giftig is, dan krijg je vervolgens misschien overgeven en diarree. Je lichaam probeert het snel eruit te werken. Dat is nummer 1. Nummer 2 is verkoudheid. Dat is een iets langere. Als het iets minder giftig is, dan gaat jouw lichaam het via de slijmvliezen naar buiten werken. Dan gaat die slijm eromheen doen en dan gaat hij eruit werken middels de neus, middels de mond, soms via de oren. Ontlasting ook, ontlasting urine, soms komt er slijm uit. Dat is dus verkoudheid. Dat zijn de 2 korte. Gaat het langer door, dan kom je bij de langere fases uit. De eerste is ontsteking. Ontsteking heeft 5 symptomen. Dat is roodheid, opgezwollen, pijn, temperatuursverhoging en het stoppen van de functie van dat specifieke orgaan. Roodheid, omdat er gaat bloed naartoe. Het is beschadigd, er is iets beschadigd, dus je moet voeding hebben, daar gaat voeding naartoe, dat is bloed. Opgezwollen, want lymfe, die viezigheid moet weg, dus die lymfe gaat er naartoe. Temperatuursverhoging, want bij elke graden dat jouw lichaam verhoogd wordt, verdubbelen jouw witte bloedcellen. En die witte bloedcellen zijn onder andere nodig voor voor je immuunsysteem. Dus het helpt om viezigheid en zo op te ruimen. Dan heb je pijn. Het geeft aan van er is iets hier niet goed, dat is de boodschap. En dan heb je eentje die heel veel mensen niet zo goed begrijpen, dat is het stoppen van die functie van dat orgaan. En dat kan overal anders zijn. Elk orgaan gaat op een andere manier, functioneert op een andere manier, dus die gaat op een andere manier stoppen. Ontstekingen geeft aan dat het lichaam verzuurd is. Als het lichaam verzuurd is, dan om die verzuring tegen te gaan, dus om die viezigheid weg te halen, ga je een ontsteking krijgen. Dat is de eerste lange fase. Daarna, en kijk, waarom gaat het daarna? Wat wij doen, eigenlijk, zoals je nu hoort, het is iets hoe jouw lichaam werkt. Het haalt die viezigheid uit. Eigenlijk zou je dus je lichaam ziek moeten laten zijn totdat het oplost. Totdat het zelf is opgelost. Dat betekent die viezigheid is zodanig eruit dat je weer op een redelijke level zit. Het is nog niet dat je gezond bent. Je hebt misschien nog veel lymfeviezigheid, maar het is op een niveau dat je weer normaal kan functioneren. Het is onder die tolerantiepunt gegaan. Je zou eigenlijk ziek moeten blijven, totdat je klaar bent. Wat doen wij? Wij gaan diarree, dan eten we Norin. Je laat die diarree snel stoppen. Of ben je verkoud, ga je hoestdrank drinken of neusspray zetten. Laat het stoppen. Ja toch? Ontsteking, ga je ontstekingremmer zetten. Maar daarmee stop je wel die pijn, je stopt die symptomen, maar je stopt niet die echte ziekte. Je stopt zeg maar die ziektesymptomen, maar je stopt niet die oorzaak. Die oorzaak is daar nog steeds, die viezigheid is daar nog steeds. Wat je doet, is je hebt die symptomen gestopt, dus die viezigheid kan niet eruit. Dan gaat die opbouwen. Dan gaat die opbouwen, gaat die nog viezer worden. En dan krijg je dus, dan ga je dus door naar de volgende fases. Dus de eerste is ontsteking, de tweede is zweren. Zweren, dus bijvoorbeeld maagzweer of al dat soort dingen. En wat hij dan doet, is dan gaat hij open en dan gaat hij die viezigheid via die zweer, probeert hij dan eruit te werken. Niet alle organen kunnen zweren, dus het verschilt per orgaan. Niet alle organen gaan door al die 4 fases heen. Maar als hij het kan, dan gaat hij zeg maar zweren. Vervolgens, als je nog meer gaat,
dan wordt het te veel voor het lichaam om af te voeren, dan gaat hij zich beschermen tegen verdere schade. Dan krijg je in eerste instantie dingen als verhardingen. Krijg je verhardingen in het lichaam, bijvoorbeeld de verkalking en al dat soort dingen. Als dat niet werkt, als die verhardingen niet werken, dan gaat hij over naar een soort brokken gaat hij maken. Dingen als, in het Engels noemen ze boils en cysts. Soms heb je van die hele grote puisten, zeg maar, krijg je. Tumoren. Tumoren zijn een hele brok van lymfe bij elkaar. Er is heel veel zuur op één plaats. Die tumor is heel zuur, dat is zeg maar samengebrachte lymfe. Dat is de vierde fase, dat is de laatste fase. Als die zuur, bijvoorbeeld die tumor, cellen aantast, omdat het zo zuur is, gaat hij die cellen aantasten, dat noemen ze kanker. Dus waar die brok met tumor is, daar gaat hij zeg maar, dat orgaan aantasten, dat wordt het kanker. Het is niet dat jij kanker hebt op een plaats en de rest van het lichaam is oké, je haalt die kanker weg, klaar. Nee, die lymfesysteem is nog steeds vies. Dus vaak zie je dat ze het weghalen en jaren later krijgen ze weer een andere vorm van kanker. Dat wil je niet. Dus je moet dat systeem zeg maar schoonmaken. Dus die medicijnen onderdrukken dat symptoom, maar dat is niet de oorzaak. Daarom zijn natuurlijke medicijnen ook niet altijd goed. Natuurlijke medicijnen hebben weliswaar niet die negatieve bijwerkingen van allopathische, dus de westerse medicijnen. Die westerse medicijnen hebben heel veel bijwerkingen. Stel je voor, je hebt chemokuur, maar een van de bijwerkingen is carcinogeen. Wat betekent dat het kankerverwekkend is. Dus ze gaan die kanker weg willen halen, maar tegelijkertijd heb je de kans dat je weer kanker krijgt. De ironie. Heel hypocriet dus. Dus die hebben heel erg bijwerkingen. Die natuurdingen hebben niet zoveel bijwerkingen, maar omdat je het onderdrukt, ga je eigenlijk het lichaam tegenwerken. Dat wil je niet. Je kan liever het lichaam zijn gang laten gaan en het lichaam ondersteunen. Misschien dat ik daar wat later verder in kan, of misschien morgen moet ik even kijken. Maar dat is de uitscheidingsorganen ondersteunen. Ik ga jullie sowieso ook dingen sturen, dus waar ik het niet over kan hebben, dan kunnen jullie dat zelf kijken later op YouTube en dergelijke. Dus dan help je eigenlijk om het lichaam, de viezigheid eruit te werken. Oké, dan, hoe word je weer gezond? Ten eerste moet je die oorzaken stoppen. Dus levensstijl aanpassen, zorg dat je een leven hebt met minder stress. De grond slapen is heel goed, wij slapen tegenwoordig hoog. Eigenlijk is het beter, hoe dichter je aan de grond slaapt, hoe beter. Dat verlaagt namelijk cortisol. Cortisol is zeg maar dat stresshormoon. Dat verlaagt dan. Dus geen stress. En voeding is heel belangrijk. Pas je voeding dus aan. Haal die oorzaken weg, dat is nummer 1. Dan gaat alles terugdraaien langzaam. Eén ding wat heel belangrijk is, en dat weten heel veel mensen, die doen precies het tegenovergestelde. Als je ziek bent, moet je stoppen met eten. Je moet stoppen met eten. Jouw lichaam geeft aan, ik heb geen honger. Als je ziek bent, dan zegt jouw lichaam, ik heb geen honger. Hoe vaak merk je niet dat je ziek bent, dat je geen honger hebt? Jouw lichaam is kapot slim. Het is een heel slim mechanisme. Het weet precies wat het moet doen. Het weet precies wat het moet doen. Wij werken het tegen. Als je ziek bent, zegt hij, stop met eten, luister ernaar. Als je gaat kijken naar dieren, als dieren ziek zijn, dan stoppen ze met eten. Ze drinken alleen. Ze eten niks. Ze vasten net zo lang totdat ze weer gezond zijn. Stoppen met eten, dat houdt in vast voedsel. Geen vezels meer tot je nemen. Vroeger was water het beste om water te drinken of droog vasten als je dat kan. Tegenwoordig is dat niet meer het beste omdat we hebben ons lichaam beschadigd. Er zitten veel te veel chemicaliën in, buiten veel te veel chemicaliën. Die gaan in één keer allemaal vrijkomen, al die gifstoffen gaan in één keer allemaal vrijkomen en die gaan jouw lichaam beschadigen. Dus nu is het beter om te vasten op sap. Morgen ga ik daar meer over vertellen. Maar stop met eten. Want vertering is het zwaarste werk, zoals ik net zeg. Jouw lichaam wil niet meer verteren, want hij heeft die energie nodig voor iets anders. Dus stop met eten, dan gaat hij die energie die hij normaal aan vertering geeft, gaat hij nu vrij krijgen. Die gaat vrijkomen. Die gaat hij kunnen geven aan een ander gedeelte. Dan kan hij nu die viezigheid eruit werken. Met die energie kan hij die viezigheid niet eruit werken. Daarom, die energie die vrij is gekomen, is heel belangrijk. Daarom rust, neem veel rust. Als je ziek bent.
En dan heb je zeg maar aansterken. Mensen zeggen je moet eten, je moet aansterken. Nee, je moet niet aansterken. Je moet niet aansterken, je moet eerst opknappen. Je moet eerst beter worden. Pas als je bent opgeknapt en je bent beter geworden, dan ga je weer aansterken. Als je gezond bent, dan ga je eten, dan ga je weer opbouwen. Oké, dan kom je bij detox-symptomen. Dus als je dit dieet aanneemt, dan ga je zeg maar viezigheid eruit werken. Dat noemen ze detoxification. Gifstoffen gaan eruit. Detox in het kort. En daarbij komen soms symptomen. Waarom? Omdat we hebben heel veel viezigheid in ons lichaam opgeslagen. Die gaan nu in één keer denkt je lichaam, hé, er gebeurt iets anders. We gaan nu gezond, dus we gaan die viezigheid eruit werken. Nu kan dat eindelijk eens een keer. Gaat die viezigheid eruit werken, maar soms gaat in één keer zoveel viezigheid rondvliegen, zeg maar, rondstromen binnen. En jouw uitscheidingsorganen kunnen dat niet snel genoeg afvoeren. Dan komt het te veel en dan kan het misschien ook organen aan gaan tasten en dergelijke. Daarom is sapvasten zo'n goede, daar ga ik morgen meer uitleggen. Maar je kan dan ziektes, detox-symptomen zijn eigenlijk hetzelfde als ziektesymptomen. Mensen denken, hé, ik word ziek, het is niet goed, het is niet voor mij. Terwijl dat zijn misschien detox-symptomen. Je lichaam is zichzelf aan het ontgiften. Dus dan kan je hoofdpijn krijgen, je kan verkoud worden, je kan wat koortsig zijn, al dat soort dingen kunnen gaan plaatsvinden. Laat het zijn gang gaan. Op een gegeven moment, als de viezigheid eruit is, dan wordt het weer goed. Dus je moet niet denken, hé, het gaat fout, nee, het gaat goed. Maar je kan je lichaam helpen door middel dus van die uitscheidingsorganen te ondersteunen. Je hebt zeg maar twee dingen. Eentje is dus die deficiencies en eentje is die toxicities. Die toxicities, dus die vergiftiging, die gaat eruit werken, die gaat dus symptomen kunnen geven. Maar soms heb je tekortkomingen. En die kunnen ook zeg maar, van die symptomen meegeven. Dus het is eigenlijk, daar is het een beetje kijken van wat is het nou werkelijk. Dat is een beetje lastig, want dat weet je soms niet. Soms kan je niet weten of het nou een vergiftiging is of een tekortkoming. Maar in de meeste gevallen kan je ervan uitgaan dat het vergiftiging is. Oké, dat lichaamsondersteuning kan op verschillende manieren. Soms doe je dat door middel van supplementen. Als jouw lichaam bepaalde dingen niet aanmaakt, dan kan je dat bijstaan door dat te supplementeren. Maar daarmee moet je ook weer oppassen, want je lichaam kan, zeg maar, dat noemen ze atrofie. Dan gaat jouw lichaam stoppen, die functie gaat stoppen, helemaal stoppen om het zelf aan te maken. Hij ziet van, hé, je krijgt het van buiten, ik hoef het niet te doen, want we hebben genoeg. En dan gaat jouw lichaam op een gegeven moment stoppen om dat aan te maken. Dus je moet het ook weer niet te lang doordoen. Op een gegeven moment moet je wel stoppen, zodat jouw lichaam, dat jouw lichaam die functie weer maakt. Vet. Heel veel toxines worden opgeslagen in vet. Dat is een soort bescherming voor dat die toxines niet jouw organen aan gaan tasten. Dus als jij gaat detoxen, ga je ook dunner worden, want die vet laat het los en dan gaat het, zeg maar, allemaal weg. Dat betekent dat je gaat afvallen. Je gaat heel veel afvallen, want als je heel viezig bent, dan gaat hij eerst al die dingen wegvoeren. Want dat zijn eigenlijk gewoon tweedehands bouwstenen. Als je een huis gaat bouwen, dan ga je de beste stenen kopen, tenminste denk ik. De beste stenen kopen, want je wil niet dat je huis instort. Wij bouwen ons lichaam met de rotzooi. Wij hebben allemaal slechte bouwstenen. Je zou je lichaam moeten bouwen met goede bouwstenen. Dat is dus goede voeding. Als jouw lichaam niet merkt, ik krijg nu goede voeding, gaat al die oude dingen eerst eruit werken en dan gaat hij opnieuw opbouwen. Dat betekent dus dat je af gaat vallen. Als jij niet snel genoeg op kan bouwen, dan ga je dus misschien heel dun worden. Heel veel mensen denken, ik ben te dun, maar dat is nog spannend. Want op een gegeven moment, als jouw lichaam die viezigheid eruit heeft gewerkt, op hetzelfde dieet waarop je zo extreem bent afgevallen, dan kom je weer aan op een gezond dieet. Op een gezond gewicht kom je weer aan. Dat sapvasten is ideaal, dat ga ik in de morgen uitleggen, want je neemt zoveel voedingsstoffen tot je, dat je in die tijd kan je ook opbouwen. Omdat je zoveel tot je neemt, dan zou je misschien minder afvallen en omdat je sneller op kan bouwen. Twee mensen waar ik er dus heel veel naar luister, die zijn mijn favoriete YouTubers, dat zijn John Rose en Dr. Robert Moore. Ze hebben eigenlijk hetzelfde idee van hoe het lichaam werkt, dat is hoe ik net heb uitgelegd, hoe het ziek wordt, hoe het weer gezond wordt. Ze hebben alleen twee andere protocollen om het weer gezond te maken. Dr. Robert Moore die raadt voornamelijk fruit aan, heel veel fruit, omdat het makkelijk is te verteren met de hoogste energie heeft het.
En kruiden. Hij heeft bepaalde kruiden. Hij is een herbalist, zeg maar, een kruidenspecialist. Dat is zijn protocol. Misschien wat rauw, andere rauwe dingen, salades en dergelijke, maar ideaal gezien fruit als het kan. Dat is zijn protocol. En dan is hij heel grote voorstander van druiven. Astringents noemen ze dat, zeg maar. Samentrekkend fruit. Voornamelijk citrus en druiven zijn heel astringent, heel samentrekkend. Die trekken eigenlijk dat lymfe. En dan kan het, zeg maar, want lymfe heeft geen pompsysteem. Jouw hart pompt jouw bloed. Die pompt, zeg maar, er doorheen. Maar je lymfe die heeft geen pompsysteem. Die is daar gewoon. Dus die moet gepompt worden op verschillende manieren. Bijvoorbeeld door beweging of doordat jouw bloedvaten daar aan het pompen zijn. Dan gaat hij ook een beetje. Zo heb je verschillende dingen. En een van de dingen is voeding. En als je dus samentrekkend voedsel hebt, dan trekt hij eigenlijk die lymfe en dan beweegt hij. En dan trekt hij hem, zeg maar, schoon naar die plaatsen toe waar het naartoe moet. Dan gaat het eruit. Hij is dus heel groot op druiven, van druivenvasten. Ga 40, 50 dagen alleen maar druiven eten of druivensap of iets dergelijks. Hoe heet hij? Robert? Robert Morse. Ik ga voor jullie ook sturen. Robert, M-O-R-S-E. Morse, ja. Dat is zijn protocol. De andere is John Rose. Hij is meer van sapfestijnen. Sapvasten, sapfestijnen, juice feast. Daar ga ik morgen over uitleggen. Is hij ook op YouTube? Ja, allebei zijn op YouTube. Dr. Robert Morse en John Rose. Verteringstijd heb ik enigszins over verteld. Meloenen gaan snel, dan heb je andere waterige fruit, dan heb je dichtere fruit. Groenten gaan wat langzamer, je hebt iets meer tijd nodig. Groene bladeren en zo. En dan heb je daarna vetten. Dan heb je vetten. Vetten gaan wat langzamer. Ideaal gezien wil je in die volgorde eten. Als je salade eet, dan kan je bepaalde dingen wel combineren, wat ik net uitlegde. Maar dat is de tijd die je wil eten. Dan heb je, zeg maar, iets dat noemen ze. Ja. Broccoli, hè? Dat is nogal hard. Ja, raad ik niet aan. Alle kruisbloemige raad ik af. Bepaalde groenten raad ik af. Waarom? Eigenlijk wat ik net zei, het is zwaar te verteren. Voornamelijk dingen als broccoli, bloemkool, spitskool, alle koolsoorten. En ook als stoom je het? Ja, maar dan stoom je het. Wat zeg je? Dan stoom je het, dus dan maak je hem dood. In transitie is het goed. Kan je het doen. In die overgang ga je het doen. Maar uiteindelijk zou je liever niet willen stomen. Rauw, volledig rauw. Dan raad ik die raad ik dus af, want ze hebben een hele harde celwand. Die cellulose is heel hard, is heel moeilijk om te verteren. Nummer 1, nummer 2, ze geven gas. Ze veroorzaken gas in het lichaam. Bloating, zeg maar, opgezwollen en zo. En nummer 3 is, ze hebben sulfur, heel veel sulfur. En omdat wij al heel veel sulfur in het lichaam hebben, ik weet niet wat de Nederlandse naam is, maar in het Engels zeggen sulfur, dat is een soort element. Omdat wij dat al heel veel in ons lichaam hebben, ook bijvoorbeeld door medicijngebruik en al dat soort dingen. En je doet dan ook nog eens een keer via je voeding erbij, dan wordt het iets te veel. Dus dat soort dingen raad ik eigenlijk af. Sorry? Ja, dus dat is een ding, dat weet ik nog niet helemaal zeker. Ik zou nu zeggen, bonensoorten raad ik af. Bonensoorten rauw zou ik eigenlijk niet eten. Spersieboon, kousenboon, al dat soort dingen raad ik af. Maar ik weet het nu dus niet 100% zeker, want sommige mensen die eten het wel, weet je. Maar ik zou zeggen liever niet. Wat ik heb begrepen is dat het giftig is. Ja, dus die verteringstijd. Wij eten voedsel, zeg maar gekookt voedsel, is zeg maar voedsel dat te lang er doorheen gaat. Eigenlijk zou je voedsel binnen 24 uur eruit moeten zijn. Binnen 24 uur zou je voedsel eruit moeten zijn. Fruit, als je hele lichaam echt goed schoon is en goed werkt, kan het binnen 3 uur eruit zijn. Groente kan binnen 6 uur eruit zijn. Vaak duurt het iets langer, maar binnen 24 uur moet het eruit zijn. Anders gaat het rotten binnenin. Gekookt voedsel doet er dus langer over. Niet-vegetarisch voedsel is het langste. Wat ik zei, dat duurt 1,5 dag tot 3 dagen. En vlees is gewoon minimaal 72 uur. Moet je gaan nadenken. Als jij eet vlees, 3 dagen later komt het er pas uit. Sommige mensen eten 3 keer per dag vlees. Dat zijn 9 maaltijden hier. Dat is als het goed werkt. Wat als je opstopping hebt? Sommige mensen hebben constipatie, gaat het niet snel genoeg eruit. Dan
heb je misschien 12 tot 15 maaltijden hier. Je loopt gewoon rond, letterlijk loop je rond met een zak met stront. Dat is niet gezond. Je weet toch, rappen. Dus die zit daar gewoon te rotten, zit gewoon weg te rotten. En dat gaat telkens gaat dat naar binnen. Telkens neemt hij dat op. Al die gifstoffen gaan je lichaam in. Dat fokt je gedrag op. Je gaat daardoor de agressie en al dat soort dingen krijg je daarvan. Er is iets dat noemen ze diverticula. Dus jouw darmen hebben zeg maar de functie, jouw dikke darm heeft onder andere de functie om water op te nemen. Hij neemt telkens water op. Wat daarin zit, dan gaat hij de water opnemen. Als jouw voedsel binnen 24 uur eruit gaat, dan komt het goed mooi eruit. Jouw ontlasting zou zacht moeten zijn als een soort smoothie eigenlijk achter. Zo moet het eruit zien. En anders, als het in een vorm is, dat kan. Maar zodra je het doorspoelt, moet het uit elkaar vallen. Heel veel mensen in hun ontlasting is als een soort hotdog. Het is hard, het is droog. Ja, zo ziet het eruit. En je ziet soms gewoon cracks erin, je ziet zo'n scheuren soms zie je erin. Zo droog is het. Dat betekent dat hij constant dat water eruit trekt. Het zit vast. En dan tegen de tijd dat het eruit komt, is het helemaal hard en droog. Je moet drukken om het eruit te krijgen, het is niet goed. Eigenlijk hoor je op het toilet zitten, bram, in één keer eruit. Klaar, binnen 1 seconde. Zo snel. Je moet niet drukken. Eigenlijk moet je als je naar het toilet gaat, moet je hurken. Kijk, eigenlijk moet je zeg maar zo zitten op het toilet. Ja, dat is het beste, ja. Ja, want als je zo zit, dan is het die darm, zeg maar, het toilet zit, die darm maakt dan een of andere knik, waardoor niet alles eruit gaat. Maar ook bij Sorry? blaasontsteking. Ja, dan heb je zeg maar die waar je op de grond kan. Maar ik zeg ook bij blaasontsteking als je blaasontsteking Precies, want het gaat beter. Plassen zelf doe ik niet zo. Op de een of andere manier heb ik. Als je blaasontsteking. Oh, oké. Ja, precies. Want dat blijft toch nog achter als je gaat plassen. Ja, maar dat wilde ik zeggen van, in mijn ervaring, maar ik weet niet, het verschilt misschien per persoon, maar het kan ook zijn dat het iets met mij is of zo, heb ik het gevoel dat als ik sta plas, zeg maar, dat het meer leger gaat dan wanneer ik zeg maar hurk. Maar ik weet niet. Het kan het zo zijn. Voor vrouwen sowieso. Voor mannen, het zou kunnen, ik weet het niet. In ieder geval, zo moet je poepen. Hoef je minder druk uit te oefenen. Je lichaam heeft een bepaalde houding. Die benen zitten zeg maar zo. Heel veel voordelen. Ik raad aan, waarom? Die viezigheid blijft niet achter. Je zou geen druk moeten hebben. Geen druk hoeven uit te oefenen. Ik doe geen druk uitoefenen. In de meeste gevallen, binnen 1 seconde is het eruit. Anders doet het misschien een paar seconden hooguit. Het wordt te droog. Wat hij doet, zeg maar, hij droogt helemaal uit. En dan als je zeg maar zo die darm hebt, ook in de dunne darm is het heel erg. Dan wat hij doet is, hij gaat een soort uitstulping maken. Hij duwt zichzelf in die darmwand, en dan maakt hij een soort zakje. En dan gaat hij daar vastzitten. En hij droogt helemaal uit, hij wordt helemaal hard. En dan heeft hij een zakje, dat noemen ze diverticula. Als je dat hebt, die ziekte noemen ze diverticulosis. En als het ontsteekt, dan heb je diverticulitis. Eigenlijk heeft iedereen het. Er was een man die ging onderzoek doen naar zeg maar, dode mensen, ging die autopsie, dan ging die darmen bekijken. 100% van die darmen waren vervormd. De mensen die met hem werkten, die voor hem werkten, die gingen ook onderzoeken. Ik weet nou niet zeker of het 90% of 99% was, maar het grootste deel van die darmen waren vervormd. Ze waren niet hoe ze hoorden te zijn. Dus het maakt een zakje. Doktoren gaan bijvoorbeeld colonoscopie noemen ze dat, dan gaan ze binnenkijken, toch, wat is er met je darmen aan de hand. Maar wat het is, zeg maar, die dingen zijn zeg maar zo, zeg maar het is zo. En hij maakt die zak, maar die sluiting is dicht. Dus dan gaat hij in de darm, dan ziet hij misschien een zwart puntje of zoiets, maar hij weet niet dat wat achter die zwarte puntjes zit. Dat ziet hij niet. Hij zit daar een hele zak met poep, maar dat ziet hij niet. Dus hij denkt, oké, is niks aan de hand. Terwijl je hebt misschien op je darm op verschillende plaatsen heb je dat. Dat wil je eruit werken, dat doe je bijvoorbeeld door lang te vasten. Dat ga ik morgen uitleggen. Want het is heel... je kan het gebruiken. Ik weet niet of het in dit specifieke geval dat oplost. Dat weet ik niet. Maar aloe vera gel is wel goed. Het helpt onder andere bij ontlasting. Maar dat ga ik zo meteen vertellen. Je hebt een verschil tussen relatief oud en relatief nieuw. En dit wat ik nu over praat is relatief oud. Dan kan ik eigenlijk gelijk uitleggen. Dus dat relatief nieuw is wat ik net zei. Die paar maaltijden die hierin zitten die dan eruit gaan. Die relatief oud is dus die opgedroogde die daar vast zit. En dat is misschien jaren oud.
Sommige mensen gaan dood en het zit er nog steeds, wat ik net uitlegde. Dat wil je hydrateren, dan ga je dus drinken, dan wordt het langzamerhand zacht en dan kan het eruit. En dat gaat tijd overheen. Het kan maanden duren. Oké, we zitten eigenlijk op 12 uur. Ik heb de belangrijkste dingen wel een beetje, verteld. Ik heb nog 6 minuten, ongeveer 6 minuten voordat die opgaat. Ik ga even overleggen, 2 seconden hoor. Ja, hormonen en... Kan je niet rauw eten. In overgang naar vegetariër, naar veganistisch is het oké, ja. Ja, dus melk, heel veel redenen. Het is veel te zwaar voor ons om te verteren. Die koe is zo klein, binnen een jaar is die zo groot. Bam! Moet je kijken naar onze kinderen. Wat gebeurt met je kinderen? Het is niet gezond. Melk is niet voor ons bedoeld. Melk is voor baby bedoeld. Moedermelk is goed voor elk. Sorry? Ja, melk is goed voor elk, ja. Het is goed voor die doktoren en zo en voor die melkproducenten. Voor hun is het goed, ja. Soja, brokkenvloed zijn, soja. In transitie, stel je voor je gaat naar vegetariër, dan ga je naar veganees, etc. Dan kan je het eten, niet te veel. Soja is niet ideaal, het is een boonsoort. Het heeft heel veel, je moet het eigenlijk fermenteren, is idealer. Het heeft heel veel oestrogeen. Dus je ziet, oestrogeen is zeg maar vrouwelijke hormoon. Dus dan mannen krijgen borsten en al dat soort dingen. Maar ja, het is lekker, het is een soort vleesvervanger. Ze maken hele lekkere vleesvervangers ervan. Als transitie, in de transitie, maar uiteindelijk niet meer. Soja kan je niet rauw eten, dus op een gegeven moment niet meer. Oké, even hoor. Informatie is eigenlijk gratis. Waar je voor betaalt is de salade en de smoothie van morgen en de flyer en al dat soort dingen, telefoonkosten, waar ik naar interviews moet gaan. Dat zijn zeg maar weer onkosten, maar voor de lezing is nu nog gratis, dus de informatie krijg je gratis. Normaal gesproken als je zo'n lezing volgt, 2-daagse, 3-4 uur, dan is het, betaal je 400-500 SRD. In Nederland betaal je honderden euro's. Op dit moment heb ik geen vaste tarieven, op dit moment werk ik op donatiebasis. Voor mij, de grootste donatie die je kan doen, is dat je deze kennis gaat toepassen. Dat is voor mij de grootste donatie die je kan doen. En ja, dat is de nog grotere donatie. Deze kennis weer doorgeven aan anderen. Dat is voor mij het belangrijkste. Maar ja, ik moet ook eten, fruit en zo is vrij duur. Dus als je wat kwijt kan en je vond deze informatie nuttig, dan donaties zijn jouw. Mensen die leven om te eten, maar anderen die eten om te eten. Heel goed gezegd. Heel goed gezegd. Dus ja, dus dat is vrijwillig. Je mag gratis luisteren, heb je niet weet ik het wat. Dan moet je zelf kijken. Je kan het ook morgen geven, maar misschien kunnen jullie dadelijk even op de doos zetten. Of achterin, zet het achterin. Dan wie wegloopt, die kan het als je wilt zetten. Dus mocht je op een gegeven moment denken, ik moet nou weg, ik heb andere dingen te doen, zo nou. Is goed, dan gaan wij verder doordat we moeten stoppen. Gaat op. Bam! Oké, droog voedsel. Dat is dus dat voedsel waar we het net over hadden. Je haalt het water eruit, dan wordt het droog, zeg maar. Misschien een klein beetje waterig, maar het droogt ook uit in het lichaam, maar dat gaat niet lang, snel genoeg eruit. Ideaal gezien wil je waterrijk voedsel eten, maar je hebt ook rauw voedsel wat dus gedroogd is. Dat kan je in het begin eten. Wij zeggen, zeg maar, je hebt zeg maar gedroogd fruit. Daarvan is de concentratie, suikerconcentratie is heel hoog. Dus heel veel calorieën, zeg maar, heel veel suiker. Wij noemen dat zeg maar de junkfood of raw food. Dus onze junkfood is eigenlijk gedroogd fruit. Je kan het in het begin eten, maar uiteindelijk raden ze af om dat veel te eten. Eet het een klein beetje als je het te veel eten, liever niet. Dadels zijn een beetje een geval apart. Want je hebt zeg maar die gedroogde dadels, die raad ik af. Vaak doen ze er ook andere dingen in, conserveringsmiddelen en zo. Maar dan heb je die beetje versere dadels. Je hebt hele verse dadels, dat is een soort fruit. Die is een soort samentrekkend ook. En wram, zeg maar wram is eigenlijk het woord ook, samentrekkend wram. En zoet. Je hebt gele, het is geel en rood bordeaux. Ik weet niet of je het hier wel eens krijgt, maar in Nederland brengen ze wel eens, India heb je het ook. Maar als het laten drogen, die vrucht is een van de weinige vruchten die aan de boom droogt. Dus hij droogt, zeg maar, hij wordt zacht, wordt hij helemaal zwart aan de boom. Dat is dan nog wel een soort van een tusseniets. Ik eet vrij veel dadels omdat ik grote salade eet en op een gegeven moment wordt het
saai soort van om constant wat te bladeren eten. Dat kan je niet eten terwijl je wel die hoeveelheid wil eten. Dan kan iets zoets daarbij helpen om meer die speeksel, zeg maar. Pruimen dan? Pruimen. Ja, dus eigenlijk alle andere dingen, pruimen gedroogde, abrikozen gedroogde, rozijnen, vijgen, mango, al die gedroogde dingen, gedroogde mango. Wat heb je nog meer? Je hebt zeg maar persimmon, sorry? Gedroogde tamarinde, persimmon, noemen ze dat, kakivrucht. Ik denk niet dat je het hier hebt, dat is een oranje. Ja, kom het ook. Die heb je soms gedroogd. Al die gedroogde dingen is dus, je water is eruit gehaald. Soms dan verhitten ze het zelfs. Dat is eigenlijk niet ideaal, eigenlijk wil je het in de zon of in een droogoven doen. Soms verhitten ze het, doen ze nog olie erbij, conserveringsmiddelen erbij, weet ik het wat. Dat is niet ideaal. En dus dat is veel te hoge concentratie. Is geen ideaal voedsel, het is junkfood van ons. Het is nog steeds rauw, want het is niet gekookt of zo, die enzymen zijn er. Het is goed voor bijvoorbeeld om te bewaren, bijvoorbeeld voor voedselschaarste, zijn dat soort dingen ideaal. Het is goed in de overgang, in de transitie, kan je dat soort dingen eten, maar uiteindelijk wil je er minder. Ik wil opstaan. Oké. Ja, dat is wat ik zeg, wanneer iemand moet gaan. Nee, dat is niet netjes. Nee, daarom heb ik het gezegd. Ja, nee, dankjewel dat dit er was. Was leuk. Ja, Ja. dan moet ik opstaan. Ja, ik snap het. Paas, kan je even... Oh, Ja, ik zou zeggen, weer hartelijk dank. Ja, is goed. Ja, dankjewel. Pa, kan je even die box even daar fixen? Ja. Is goed. Dankjewel. Allemaal en verder. Ja, en Ja, heb je eens nog een keer? Ja, zeker. Ja, is goed. Ja, is goed. Ja, daarom, nu is het snel kort in de 5 dagen. Ja, is goed. Ik heb amper geslapen. Ja. Vannacht heb ik 3 uurtjes geslapen. 3 uurtjes. Eergisteren heb ik gelukkig een klein beetje kunnen slapen. Een beetje inhalen, maar alle andere dagen was 4 uur, 6 uur, 7 uur, 5 uur, al dat soort dingen kapot. Als ik in Nederland dan ga ik een week lang aan in slapen. Ja, maar dat is gewoon energie. Toch? Ja, Ja, dat is prima. Ja. Is goed, dames. Oké, we hebben het gehad over die zwakke lichamen doorgeven. Oké, dan komen we zeg maar, op iets wat doktoren vaak als oorzaak geven voor ziekte. Er zijn 3 dingen en eigenlijk zijn alle 3 de dingen wanneer zij de oorzaak niet weten. Dan gaan zij het daarop gooien. Dan gaan ze niet zeggen, ik weet het niet. Nee, dan gaan ze, dat is namelijk leeftijd, DNA, genen en bacteriën, virussen. Ze gaan niet zeggen, ik weet het niet, nee, ze gaan het daarop gooien. En zij denken ook dat dat de oorzaak is. En kijk, ik praat wel over dokters slecht en zo, maar zij kunnen er trouwens ook niks aan doen. De meeste dokters, ja, zij zijn zo geschoold, de meeste dokters hebben goede bedoelingen. Zij weten niet beter. Zij zijn ook zeg maar voor de gek gehouden. En dus houden zij ons vervolgens voor de gek, terwijl ze eigenlijk een goede bedoeling hebben. Die dokters hogerop, die weten het soms wel, die hebben gewoon kwade bedoelingen. En de mensen helemaal aan top, die bepalen wat ze leren, die de farmaceutische industrie in handen hebben, die de medische industrie in handen hebben, die zijn eigenlijk gewoon de kwaadwillers. Kan ik misschien daar iets meer over vertellen, maar dus zij gooien hem dan daarop. Klopt alle 3 niet, maar het klopt wel enigszins. Het is niet dat het helemaal onwaar is, er zit een soort waarheid in. We kunnen beginnen met leeftijd. Waarom leeftijd? Als jij fouten maakt, dan bouwen die fouten zich op. Langzamerhand bouwt het zich op. En op een gegeven moment gaat het zich uiten. Dat is dus door de tijd heen. Dus als jij oud bent, heb je zoveel fouten gemaakt. In het begin, toen je klein was, had je misschien verkoudheid. Toen vervolgens had je misschien ontsteking. Maar tegen de tijd dat je oud bent, dan is 1 functie misschien gestopt. Of dan heb je misschien kanker of zo. Dus dat is leeftijd. Het is niet dat het leeftijd gebonden is. Als jij een goede levensstijl zou hebben, dan zou je op late leeftijd nog steeds goed kunnen functioneren. John Rose bijvoorbeeld is 63, nu is hij 64 jaar. U heeft hem gezien op internet. Hij is onminkast. Hij is gewoon gespierd. En hij is fitter dan de meeste van 20, 25 jaar. Dat is omdat je op je levensstijl moet nahouden. Sommige mensen bij 65, dan vallen ze dood neer. Ze kunnen niet eens recht lopen of iets. Dat heeft te maken met je levensstijl. Dus leeftijd heeft enigszins ermee te maken. Dus dat is één oorzaak. Een andere oorzaak is, we gaan niet voor altijd leven. Het is niet dat we onsterfelijk zijn. Op een gegeven moment gaan we dood. Dat is het eerste wat je moet weten. Het lichaam is onderhevig aan verderf en dood. Dat is gewoon, dat moet je accepteren. Als je wordt geboren is er maar 1 ding zeker en dat is dat je doodgaat. De rest is niet zeker. Oké, misschien zijn er sommige mensen die zijn onsterfelijk geworden. Dat weet ik niet. Ik geloof het wel, dat het wel zo kan. Maar dat is een hele verre staat van bewustzijn. Dat zal voor de meeste mensen niet weggelegd zijn.
Dus dood en verderf, ziekte. Het is niet zo dat als je zo eet dat je nooit ziek wordt of zo. Dat moet je ook niet denken. Het is wel zo dat je heel veel ziektes kan voorkomen, kan verzachten, sneller kan verhelpen. Dat is het. Maar je moet accepteren dat dat soort dingen gewoon een onderdeel zijn van het leven. Dus op een gegeven moment wordt het lichaam, die tapelt af, die cellen die worden gewoon minder sterk en dergelijke. Dus op een gegeven moment is het verderf en ga je dood. Maar niet op de manier waarop we nu leven. Eigenlijk, dit lichaam, een menselijk lichaam in deze tijd zou eigenlijk 120 jaar moeten kunnen worden, ongeveer. 120 jaar. Sommige mensen sterven al op de helft, op 2/3. 2/3 denk ik het gemiddelde op de levensverwachting tegenwoordig. Dat is veel te laag. Dus dat is leeftijd. Dan heb je DNA, genen. Dat is enigszins waar, ook niet helemaal waar. Wat ik net uitlegde, we geven elke keer een zwak lichaam door. Dus dat is via de genen dat het lichaam steeds zwakker wordt door. Maar als je een goede levensstijl erop nahoudt, zou dat niet een probleem moeten zijn. Of je moet zo een zwak lichaam hebben gekregen, maar dan kan je dat langzamerhand misschien wel herstellen. Als jij een goede levensstijl zou hebben, dan zou het jou geen negatief effect moeten geven. Als jij een slechte levensstijl erop nahoudt, wat je dan krijgt, die DNA. Stel je voor, wat ik net zei, je hebt een familie die veel rookt, hebben last van hun longen, dan ga jij die effect zien in jouw longen. Stel je voor, je hebt een familie met diabetes, dan ga jij eerder diabetes krijgen. Je hebt hartproblemen, dan ga jij eerder hartproblemen krijgen. Dat is waar die genen, zeg maar, in uiting komen. Dus die zwakke genen, een lichaamsdeel die zwak is, vanwege familie, dat is dus, als jij een slechte levensstijl aanneemt, dan gaat het daar tot uiting komen. Als jij een goede levensstijl aanhoudt, dan is er niks aan de hand. Je hebt sommige families, heb je bepaalde mensen die leven slecht, die hebben dit probleem, dat probleem, en precies die broertje daarvan of die broer daarvan leeft heel netjes, geen probleem met niks. Dat zie je heel vaak. Ja, die generatie op generatie heb ik uitgelegd. Dan heb je zeg maar DNA, leeftijd en bacteriën, virussen. Bacteriën en virussen. Sommige mensen denken er is iets wat van buitenaf komt, een virus, een bacterie, die komt mij aanvallen. Ja, het is zeg maar een dog-eat-dog world. Dus je hebt zeg maar alles wil overleven, alles wil voortplanten, wil blijven overleven en dergelijke. Dus je hebt een soort wel van een strijd in deze wereld om te overleven. Dus die bacteriën hebben dat ook. Maar het is niet zo dat die bacterie jou ziek heeft gemaakt. Het is meer zo dat die bacterie de laatste druppel was die de emmer deed overlopen. Als jouw lymfesysteem al bijna tot die rand zit omdat jij zo vies bent en dan komt er nog een kleine viezigheidje erbij, die bacterie of die virus of iets, dan is het te veel voor je lichaam. En dan kan die niet meer handelen en dan word je dus ziek. Maar het is niet zozeer dat die bacterie dat heeft veroorzaakt. Het is al die andere dingen. Als je lichaam schoon was, dan was er niks aan de hand. Daarnaast, bacteriën en virussen zijn ook, ze zijn niet per se een oorzaak vaak, ze zijn ook een resultaat. Dus vaak is het zo dat als jij ziek wordt, dan zien we bacteriën daar komen, want bacteriën ruimen rommel op. Dus als jij ziek bent, dan ga je die bacterie zien en die gaat meer rommel opruimen dan dat die werkelijk iets veroorzaakt. Virussen is ook nog niet heel duidelijk. Vaak wordt gezegd dat ook virus een soort van viezigheid opruimen is. Die ding wat je ziet, sommige mensen zeggen dat heel veel virussen niet eens bestaan. Dat wat zij zien, wat zij laten zien als virus, is meer een soort lichaamsiets wat viezigheid opeten. Dus dat zijn zeg maar de 3 hoofdoorzaken waar zij vaak op heeft enige Sorry? Soms produceren zijn die bacteriën niet schadelijk, maar die toxine produceren. Dat is zo, ja. Dus als je zeg maar, te veel viezigheid binnen hebt, dan heeft die bacteriën, komt er meer bacteriën om viezigheid op te ruimen. Maar die bacteriën veroorzaken inderdaad soms ook toxines. En daar kan je dus ziek van worden. Maar dus het is eigenlijk niet de oorzaak, maar een gevolgoorzaak. Die oorzaak was die viezigheid, die bacteriën komt om op te ruimen. En daar krijg je dus weer viezigheid van die bacterie. Dus het heeft wel enige waarheid, maar het is, als je gezond bent, dan zou het geen probleem moeten zijn. Hoe staat het met die bacteriën en virussen die eigenlijk zo zelf creëren? Ja? Ja. Hoe bedoel je? Want ik heb vernomen dat er als jij net als Hybridizing, ja? Ja, doen ze dat ook met bacteriën tegenwoordig. Dan brengen ze het naar bepaalde plekken. Ja. En dan testen ze het en laten ze het los. Klopt. En dan er
Plaag. Ja, plaag. Ja, klopt. Ja, want je hebt te maken met Klopt. Vaak doen ze het ook gewoon met de intentie om dat vrij te laten en mensen ziek te maken. Sorry? Precies, dat is bijvoorbeeld met AIDS hebben ze dat gedaan in Afrika. Ze proberen het eerst in de homo-community, daar ging het niet zo goed. Toen hebben ze het in Afrika gedaan. Het is biologie waarmee je te maken hebt. Dat vergeten mensen vaak. Biologie, het is niet in een afgeschermde ruimte. Het is niet in quarantaine zijn. Ja. Het is niet in quarantaine dat ze het testen. Het is in de natuur. Dus het gaat zich verspreiden, het gaat zich veranderen. Het is biologie. Het past zich aan dingen. Dus dan krijg je bepaalde dingen die gewoon, ja, die gaan problemen opleveren. Dat heb je dus ook dus bijvoorbeeld met die GMO-crops. Ja. Wat vind jij van vaccinatie? Goeie vraag. Ik heb laatst een documentaire erover gezien. Ik ben geen voorstander ervan. Je hebt zeg maar immuniteit. Je hebt een algemene immuniteit. Eigenlijk is immuniteit ook het verkeerde woord. We zijn niet immuun. Immuun betekent dat je ergens tegen kan. Eigenlijk zijn we niet immuun. We hebben een schoonmaaksysteem, een verdedigingssysteem, meer een schoonmaaksysteem. Het is niet zo dat jij immuun bent voor verkeerde levensstijl, dat jij gewoon kan doen wat je wil. Of voor bepaalde dingen. Het is zo dat je lichaam het schoon kan maken tot een bepaald punt. En op een gegeven moment als het te veel wordt, dan gaat het zeg maar tegenwerken. Dus immuun is het verkeerde woord, maar we kunnen even het woord immuun gebruiken, immuunsysteem. Dus je hebt een algemeen immuunsysteem en je hebt een specifiek immuunsysteem. Die vaccinaties die richten zich op het specifieke immuunsysteem. Dus zij gaan een bepaalde virusbacterie in je stoppen, zodat jouw lichaam het zo lage dosis dat het niet ernstig is, maar dat jouw lichaam er tegen gaat vechten en dan weet je het voor de volgende keer. Jouw algemene immuunsysteem is in principe zo goed als jij gezond bent dat het alles kan. De meeste dingen kan die gewoon tegen. Vaccinaties, kijk, jouw huid is jouw eerste verdedigingsmechanisme. Jouw huid zorgt ervoor dat dingen van buitenaf niet zomaar naar binnen kunnen. Zij gaan dwars door die huid heen en ze gaan hem naar binnen prikken. Dus ze gaan dwars door die eerste verdedigingsmechanisme heen. Dat is niet zo ideaal. Daarnaast zitten er heel veel giftige stoffen in die vaccinaties vaak. Dingen als mercury, kwik, dat is heel giftig. Aluminium soms. Aluminium weet ik niet zeker. Dat weet ik zeker. Maar kwik is problematisch. Die dingen, wat ik keek was een soort drie dingen in één. Een soort thanks heb hij behind. Daar kregen heel veel kinderen autisme van. En gewoon echt bam daarna. Dus ze prikten het. S'avonds kwam die kind thuis, kreeg allemaal dingen, zeg maar seizures. Hoe noem je dat? Stuiptrekkingen. En vanaf dat moment, die kind ging gewoon heel goed ontwikkelen, sociaal en dergelijke, was slim, kon lopen en zo. Na dat ding ging hij gewoon bam vallen, kon hij niet meer lopen, kon hij niet meer goed communiceren, werd hij agressief, al dat soort dingen. Kreeg hij autisme. Dat was met een specifiek iets. Daar ging die documentaire over. Als je gaat kijken, zeg maar, hoe John Rose uitlegt, als je kijkt naar logica, als je dingen beredeneert met logica, dan heb je twee voorwaarden waar je aan moet voldoen. Eentje is algemeen, eentje is specifiek. De algemene is, zeg maar, je gaat in die volgorde ga je ook. Je gaat eerst kijken, is het algemeen goed, is het algemeen niet goed, dan ga je niet naar het specifieke. Maar dat klopt al niet, dus die systeem klopt al niet. Als het wel klopt, die algemeen, dan kun je gaan naar die specifieke. Hij legt het uit als een soort treinspoor. Je hebt trein, die gaat twee kanten op. Die spoor is eigenlijk die algemene en de specifieke kan je bijvoorbeeld zien als welke halte ga je stoppen, wat krijg je te eten in je trein, wie is de conducteur, wie zit je samen, etc. Stel je voor je gaat van Paramaribo naar Nikeri. Oké, hier hebben we geen trein, maar van Amsterdam naar Utrecht gaan. Als jij van Amsterdam naar Utrecht moet, maar jij zit in de trein van Utrecht naar Amsterdam, dan ga jij de verkeerde kant op. Dus die algemene ding, die klopt niet. Dan ga je niet kijken, wie is mijn conducteur, wat krijg ik te eten, bami daal of roti. Welke halte heb ik tussendoor? Nee, je gaat uit die trein, je stapt op die andere trein richting Utrecht. Dat is dus eigenlijk wat ze fout doen in de medische wereld. Zij kijken niet naar die algemene dingen, zij gaan gelijk de diepte in. Vaccinatie is niet goed vanwege kwik, vanwege dit, Nee, die hele vaccinatie klopt niet. Medicatie hoort er niet te zijn. Jouw lichaam is zodanig ingesteld dat hij dat zelf allemaal eruit kan werken. Dus stel je voor dat ze gaan zeggen van, we halen die kwik uit de vaccinatie, dan gaan ze weer iets anders doen. Dus het hele systeem klopt eigenlijk niet. Dus je moet eigenlijk van het hele systeem af.
Dat was ook een money making. Ja, het is ja. Heel zuchtig. Is het verplicht of is het vrije keuze? Ja. ook. Ja? Ik raad aan om gewoon niet te gaan. Nee, maar ja, als je voor de werk of voor ergens voor moet gaan. Ja. Nederland is saai, ja. Echt. Maar Suriname kan je flex, India is niet verplicht. Ik ben naar de loop. Ja, dat is gewoon een boekje. Je moet het in je boekje hebben Ja. staan. Ja, of je moet het wel bij TCD hebben, dat je niet goed op weer erin zet. Ja. Dan moet je boekje meenemen. Ja. Langer, ja. Ja, sommige papers zijn voor 10 jaar, sommige zijn Ja, oké. als je het. Ja, ik snap het. Haar vraag is van, in een ideale wereld zou het niet nodig moeten zijn, omdat ons immuunsysteem sterk genoeg zou zijn. En omdat we dus niet meer in een ideale wereld zijn en we hebben ons lichaam beschadigd, hebben we het nodig. Ik zou zeggen nee, we zijn nog niet zodanig beschadigd en daarnaast, dat ding stoffen nog meer schade. Dus dat zou je niet willen. Jij zou willen dat jij jouw lichaam weer herstelt, ook voor de volgende generatie, dat je niet nog meer degenereert, maar regenereert. En op zich zijn we nog niet zodanig beschadigd dat wij dat nodig hebben. Dus in principe kunnen we heel veel van die dingen nog aan. Dus ik zou niet zeggen, je hebt zo'n herd immunity, zeg maar groepsimmuniteit noemen ze dat. Maar ook dat is in principe onzin. We zouden groepsimmuniteit met een algemene immuniteit moeten verhogen. In plaats van dat we gaan vaccineren en dergelijke. Want er gaat altijd iets nieuws komen. Ja, maar heb je niet dit? is ook iets geweest, een money making geweest. Sowieso. Ja. Wat denk je wat Bill Gates wil? Omdat de hygiëne heel slecht was, werden mensen ziek. Maar toen zijn er mensen opgestaan die naar de hygiëne gaan kijken en zijn huis aan huis gegaan om de mensen dat uit te leggen. Ja. En toen ging het weer goed. Maar Ja. precies op dat moment zijn ze met die vaccinatie gekomen. Terwijl het niet hoefde. Precies, en ik denk dat je misschien verwijst naar polio. Polio is een heel bekend voorbeeld daarvan. Was in Amerika, maar ook in andere landen. Maar het is inderdaad hygiëne. Hygiëne is alles. Toen we in steden gingen wonen, waren te veel mensen op elkaar. Er is te veel viezigheid. En die werd niet goed afgevoerd. Er was geen rioleringssysteem dat goed werkt en al dat soort dingen. Dus je kreeg veel te veel viezigheid. Daardoor werden mensen ziek. Dus toen eenmaal die riolering goed werkte, toen zag je dat die ziektes minder werden. En dat was ongeveer op die tijd dat ze vaccinatie deden. Zeiden ze, vaccinaties heeft het veroorzaakt. Nee. Het is die viezigheid die opeens weg is. Het is viezigheid van buitenaf, viezigheid van binnenuit. Dus zorg gewoon dat het schoon is, zeg maar. Schoon is niet steriel, zoals ik eerder zei. Schoon is zeg maar hygiënisch van geen afval eigenlijk. Polio is een heel goed voorbeeld. Ze gingen dieet noemen ze dat. Het is een soort chemicaliën. Ze dachten dat stopte in die poliovaccinaties, ze dachten ging die polio weghalen. Maar het ging niet die polio weghalen, want ergens gingen ze sprayen op gewoon in de stad. En ik weet niet waar ze gingen sprayen, maar ze gingen het sprayen. Daar werd die polio geen één keer bam de lucht in. Omdat ze gingen sprayen. Dus die DDT, wat ze in die vaccinatie stopte, had eigenlijk veroorzaakte juist polio. En daar waar ze schoner werden, daar ging die polio eigenlijk weg. Zo heb je heel veel vaccinaties en dergelijke. Het is money making. Het is money making en het is mensen ongezond maken ook. Als jij ongezond bent, dan kunnen zij controle op je uitvoeren. Als je net nog niet doodgaat, je moet nog net genoeg leven dat je met geld op je kunnen maken. Ja, precies. Ze willen niet dat je gezond bent en niet dat je dood bent. Ze willen dat je ergens tussenin hangt. Zodat jij constant hun dingen nodig hebt. Ga naar de dokter, ga naar het ziekenhuis, eet die medicijnen, et cetera, et cetera. Ik weet het niet. Het is te veel, het is nu bewolking, want het is regentijd. Ik was er heel benieuwd naar. Ja, dat is in Nederland. Als jullie dat een keer zien, laat het me weten. Ik ben er wel benieuwd naar. Nog niet gezien? Nee, ik heb het nooit. Niet iedereen weet het. Ja, dus je hebt zeg maar een vliegtuig die sproeit, zeg maar. Normaal gesproken als je een vliegtuig hebt, dan heeft die contrails moesten. Dan komt er een soort een streepje erachter, maar die gaat na een paar seconden gaat die weer weg. Dat is een soort condens.
niet condens, het is waterkristallen. Het wordt ijs en dan gaat het weer ontdooien en dan gaat het weer weg. Maar dit is een hele streep. Dus die vliegtuig die sproeit iets. Die sproeit bepaalde chemicaliën in de lucht. Daar zitten zware metalen in, bijvoorbeeld aluminium, barium en al dat soort dingen. Die blijft, dat is eerst een streep en dan langzaam spreidt het zich uit en dan wordt het een soort wolk. Mensen kijken naar die wolk en zeggen dat is een wolk. Mensen kijken naar die streep en zeggen dat is van een vliegtuig. Maar als je blijft kijken naar die vliegtuigstreep, dan ga je zien dat het gaat zo langzaam uit, wordt het een wolk. En ze maken soorten rasters, hè? Ze maken rasters, ja. Heel veel verschillende redenen. Eigenlijk zouden jullie, ik heb een documentaire lijst, daar heb je heel veel documentaires, onder andere daar ook van. Zou je moeten opzoeken op internet, kan je er meer over weten. Maar een van de dingen is ook dat het komt neer op de grond. We ademen het in, we eten het via ons voedsel binnen, we krijgen al die zware metalen binnen en dat maakt ons ziek. Ja, dus daarom zeggen sommige mensen, je moet het in kassen verbouwen, want nu dingen stort naar beneden is. Maar dat is het probleem. Oké, dan waren wij. Waar hadden we het over voordat we bij de campus kwamen, bij die vaccinaties? En daarvoor hadden we het over. Ja, dat hebben we ook zeer wel besproken. Ja, ik denk dat het. Kan je iets vertellen over B12? Ja, oké. B12 is een goede vraag. De meeste mensen denken dat het uit dierlijke producten komt. Vlees, vis, ei of melkproducten. Dat is niet helemaal waar, het is wel enigszins waar, je kan het daaruit halen. Maar B12 wordt geproduceerd door bacteriën. Bacteriën produceren B12. Het is niet het dier dat die B12 produceert. Bacteriën het is alomtegenwoordig, het is een bacterie die zich bevindt in viezigheid. Dat is een van de redenen waarom ik zeg, je moet niet steriel leven. Ik loop meestal met blote voet. Als het mooi weer is, dan loop ik meestal met blote voet. Als het kouder wordt, dan doe ik slippers aan. En als het te koud wordt in Nederland, vriest het ook, dan doe ik schoenen aan. Maar in principe, de laatste tijd loop ik voornamelijk op blote voet, zolang de temperaturen toelaten. Als het te heet wordt, soms is het asfalt ook heet. Het is dus alomtegenwoordig, maar tegenwoordig leven we een steriel leven. Daardoor komen we niet meer in contact met viezigheid. En daardoor kom je dus minder in contact met bepaalde bacteriën die goed zijn. Je hebt ook pesten en dat soort dingen, dus daarmee moet je ook wel wat enigszins oppassen. Maar ik denk als je lichaam zuiver genoeg is, dan zou je dat op zich wel eruit moeten kunnen werken. Daar zou je zelf onderzoek naar moeten doen, zoals met alles. Vroeger plukte we een appel uit de boom of een mango uit de boom, had je het rechtstreeks. Je ging niet eens wassen met weet ik het wat. Je at hem gewoon rechtstreeks. Dan krijg je een beetje viezigheid in je mond. Misschien als je een wortel uit de grond trekt, dan sla je een beetje de aarde eraf. Je eet de halve aarde erbij op. Dus je kreeg die viezigheid naar binnen. We leefden in de natuur, met de natuur. Mensen die nu tuinieren, die zullen het bijvoorbeeld meer hebben. Chemicaliën hebben alles doodgemaakt. Dus heel veel van die chemische dingen. Daarom zeg ik, zorg voor de grond. Dan krijg je weer die bacteriën en dergelijke. In dieren die buiten lopen, die krijgen dus gras te eten. Bijvoorbeeld een koe gaat gras eten, die kip gaat misschien wormen zoeken in de grond. Die leven ook met die viezigheid. Daardoor gaat het naar binnen, krijgt zij die B12 en datgene wat zij dus dan weer gaan produceren, daar komt die B12 in mee. Of het vlees van hun, als we het eten, komt die B12 in mee. Wij hebben het ook binnen. Die bacteriën hebben ook binnen, die dieren hebben het ook, daar wordt het ook geproduceerd. Zij kunnen het goed opnemen. Bij ons is het aan het einde van het darmsysteem. En daar kunnen wij die B12 niet meer goed opnemen. Daarom heeft dat voor ons niet heel veel zin. Er is een theorie, volgens mij is het Dr. Michael Greger, die zegt dat onze blinde darm is het volgens mij, denk ik, maar dat weet ik niet zeker. Die is heel erg klein geworden. En voorheen was die veel groter en toen konden we dat wel goed opnemen. Is een theorie, dat weet ik niet. Dus dat is zeg maar B12. B12, jouw lichaam kan voor ongeveer 4 jaar aan B12 opslaan. Dus als jij hebt gegeten, dierlijke producten of iets dergelijks, dan kan jij voor 4 jaar lang opslaan. Oké, wacht, hier kom ik dadelijk op de 4 jaar. Eerst nog over die dieren. Sommige dieren tegenwoordig die zijn niet meer buiten. Je hebt heel veel dieren die zijn in hokken en dergelijke, die nooit zonlicht. Die
krijgen krachtvoer te eten en weet ik veel wat ze dingen allemaal te eten krijgen. Heel snel groeien ze, gaan ze naar de slachterij. Heel veel melkkoeien volgens mij tegenwoordig ook, zijn ook niet meer buiten. Zij krijgen vitamine B12 supplement. Maar zij zijn niet buiten, dus zij worden ook gesupplementeerd. Dus je moet niet denken dat omdat je die vlees eet of zo, je krijgt van het vlees, van het dier je krijgt eigenlijk een tweedehands supplement. Die dier krijgt een supplement, jij neemt een tweedehands eigenlijk. Oké, dus je kan 4 jaar lang opslaan. Dus vegetariërs, sommigen die dan niet meer supplementeren, krijgen na 4 jaar problemen. Hebben ze geen probleem zo lang en dan na 4 jaar krijgen ze problemen, kunnen ze problemen krijgen. Veganisten hebben het nog meer. Vegetariërs nemen soms nog melkproducten. En rauw vegan is hetzelfde verhaal. Ik raad aan om het te checken. Als je het geld hebt, check het. Als je het geld niet hebt, dan kijk naar de symptomen. B12 is heel belangrijk. Is heel belangrijk voor heel veel verschillende functies. Ik heb het tot nu toe nog nooit gesupplementeerd. Ik heb mezelf eigenlijk nog nooit mijn bloed gecontroleerd of iets dergelijks. Zou ik eigenlijk een keer moeten doen om een beetje te checken hoe het ervoor staat. Maar tot nu toe gaat alles goed. Ik doe het al 3,5 jaar. Dat betekent niet dat er niks is. Het kan iets zijn wat je niet weet. Krab. Ja, goeie. Krab zou kunnen, een andere. Maar ja, ik bedoel, ik raad het niet aan. Ja, maar het is wel een goeie, ja, want het zit in die modder en zo. Ja, het is wel een goeie, ja. Ja. Dan leren ze kinderen ook. Kinderen spelen ook niet meer buiten. Ja. Je moet kinderen in het zand laten spelen. Ja. Laten spelen. Maar nu Dat ze met die modder spelen en weet je, ja. nu zetten ze Echt, hè? laatste, alles Ja. Handen wassen voor je gaat, handen wassen tijdens je aan het spelen, maar handen wassen als je terugkomt. Onzin. Oké, dat is B12, maar dus ik raad aan om te supplementeren als je tekort hebt. Als je tekort hebt, supplementeer. Je hebt verschillende, zoek even uit, ik weet niet precies, want je hebt verschillende vormen van B12. Volgens mij is het cobalamine of iets wat je nodig hebt. Het moet een actieve vorm zijn die je tot je moet nemen. Want die andere vormen die kan je nemen, maar die doen niks. Je hebt ook bepaalde. Of die andere? Sorry? Die cobalamine of juist die andere? Ja, volgens mij die methylcobalamine. Volgens mij is het methylcobalamine. Ja, dus wat ik zei, ik weet niet precies, zou je even moeten checken wat het precies is. En voor supplementen raad ik altijd aan van het liefst plantaardig, als het kan. En kijk wat de ingrediënten zijn, onderzoek of het goed is of niet. Doe zelf ook je onderzoek, zeg maar, voordat je iets tot je neemt. Als je het niet nodig hebt, dat geldt voor alle supplementen, doe het niet. Want dan krijg je die atrofie, dat je lichaam op een gegeven moment zegt van hé, het komt binnen. Terwijl je het misschien, dat jouw systeem nog goed werkte of iets dergelijks. En dan gaat hij niet meer. Dan stopt hij. Ja. Oh. Daarom is het goed om van tevoren ook te onderzoeken wat je moet doen. Ja. Er kan misschien daarvan een reactie zijn geweest. Oké, dat is B12. Misschien kan ik het ook gelijk hebben over bepaalde andere supplementen en dingen wat ik net zei, D3. Vitamine D3. Hier in Suriname heb je genoeg zonlicht. Kom in de zon. Zoveel mogelijk bloot. Eigenlijk zouden we bloot moeten leven. Kleren aan is niet natuurlijk, het is niet gezond. We zouden eigenlijk bloot moeten leven, dat de zonlicht rechtstreeks op het lichaam kan komen, dat de wind rechtstreeks op ons kan komen, dat we met de natuur meer in contact staan. Alleen ja, nu hebben we kleren en weet ik het wel. Het is niet, kijk, je gaat zweten, je lichaam kan zich niet goed afkoelen. Oké, in het noorden, waar wij wonen, is het koud, daar horen we niet te leven, dat geeft al aan. Wij zijn eigenlijk tropische wezens, zoals de meeste andere primaten horen in tropische gebieden te wonen. Misschien als je tegen de kou kan, voor monniken en dergelijke spirituele beoefening kan je misschien wel de bergen in en dat soort dingen. Maar eigenlijk zouden we naakt moeten leven. Dat geeft dus ook aan tropische gebieden. Temperatuur is goed, voedsel is goed. Maar ja, vanwege bepaalde redenen zijn we vertrokken. Dus ja, zo min mogelijk kleren, zonlicht. Jouw lichaam maakt die vitamine D3 aan. Dus je gaat in de zon, het heeft een tijdje nodig om het te maken. Sommige mensen zeggen daarom ook eigenlijk niet met zeep wassen, gelijk nadat je in de zon bent gegaan. Want het is iets wat in vet wordt opgeslagen. Dus als je het met zeep die vet erbij haalt,
dan wordt die D3 niet aangemaakt. Is een theorie. Sommige mensen zeggen nee, die D3 wordt dieper gemaakt en die zeep komt alleen op de bovenkant, dus het maakt niet uit. Kijk zelf wat je doet. D3 in het noorden, of als je niet genoeg zonlicht of zo hebt, of je merkt bepaalde dingen, dat is ook belangrijk voor heel veel dingen, bijvoorbeeld de botten, dat je botten sterk zijn, tanden sterk zijn, al dat soort dingen. Dan kan je dat ook supplementeren. Zo heb je een ander iets dat heet vitamine K2. Deze drie zijn eigenlijk veel die in dierlijke producten aanwezig zijn. B12, D3, K2, vitamine A. Zeg maar de hele vitamine, niet de provitamine, niet de beta-carotine. En dan zeggen mensen van ja, je moet dierlijke producten eten, want je krijgt het niet uit jouw voeding. Maar bepaalde dingen hoor je niet uit je voeding te krijgen. Die hoor je van zonlicht te krijgen, hoor je van viezigheid te krijgen. Ons lichaam is beschadigd, al dat soort dingen. Dus het is niet een ding op het dieet, het is op onze levensstijl en beschadigd lichaam. Een fout daarvan. K2 kan het lichaam kan K1 omzetten in K2. Vitamine K1 is bijvoorbeeld in groene bladeren. Ik raad aan heel veel groene bladeren, daar zit heel veel K1. Het lichaam is niet heel efficiënt erin, maar het kan het omzetten. Vitamine A, sommige mensen kunnen het niet aanmaken, dan kan je misschien supplementeren. De meeste mensen kunnen van beta-carotene kan ze aanmaken. Vitamine A heeft ook nog eens een keer daarnaast dat als je te veel eet, dat je vergiftigd kan worden. Dus als je te veel van dierlijke producten eet, je krijgt te veel vitamine A binnen, dan ga je vergiftigd worden. Dat gebeurt niet snel, maar de mogelijkheid is er. Daarom kan je liever plantaardig eten, dan gaat jouw lichaam precies zoveel aanmaken als die nodig heeft. En de rest gaat gewoon weer eruit. Ja hoor. K1? Dat is volgens mij K2. Ja, maar K1 wordt in het lichaam gemaakt. Ja, klopt. Oh, dat proces, dat... Ja, dat is goed. Oké, dat proces zelf ken ik niet, hoe dat precies in zijn werking gaat. Ik weet alleen dat het lichaam van K1 naar K2 overzet, maar het is heel inefficiënt. Ik heb het wel eens gehoord 1 op 10 of zoiets. Dat je 10 delen K1 nodig hebt om K2 over te gaan. Maar, misschien als je lichaam herstelt dat het veel efficiënter gaat. Dat weet je niet. Bepaalde dingen dat in elk lichaam werkt weer anders. Bijvoorbeeld de ene die krijgt wel gewoon zijn vitamine B12 zonder dat hij supplementen neemt, terwijl de ander het wel nodig heeft. Dus het verschilt zeg maar. Dus dat is zeg maar, ik weet het proces niet precies. Dan heb je D3, B12, DHA. Dat is volgens mij, ik weet niet precies wat het is, maar volgens mij is het een soort vet of een soort cholesterol of iets dergelijks. Heel veel mensen kunnen dat, sommige mensen kunnen dat ook niet aanmaken, dan moet je dat ook supplementeren. DHA, DHA in het Engels. Cholesterol, sommige mensen kunnen geen cholesterol aanmaken. Cholesterol is heel belangrijk, want het is een voorganger van heel veel andere hormonen. Als je geen cholesterol aan kan maken, moet je het supplementeren. Ik weet niet, in Suriname... dat is niet per se een supplement, dat is meer een vetzuur. Daar kan ik het misschien straks over hebben. Gaat? Ja, is goed. Dankjewel dat je het tot morgen. Ja, zeg maar DHA en cholesterol. Oh ja, supplementen. Ik weet niet in hoeverre in Suriname de supplementen verkrijgbaar zijn. Soms zijn ze heel duur. Zijn ze te duur. Soms misschien is het niet plantaardig te vinden. Of iets dergelijks. Maar dat is, ja, dat is bang. Als het niet plantaardig te vinden is, je moet gezondheid eerst, zeg ik, weet je. Dus dan neem je dierlijk. Is het te duur of is het niet te vinden, dan kan je iets anders doen. Dan kan je bijvoorbeeld eieren eten. Eieren is niet plantaardig. Ik zou het ook niet 1, 2, 3 aanraden, maar als een supplement. Als je bijvoorbeeld ongezond bent en je kan die andere dingen niet krijgen of niet betalen, dan kan je eieren nemen, dat is een hele goede iets. Dan moet je eieren nemen van kippen die buiten lopen in de viezigheid, in de zon, etc. Dan moet je alleen het eigeel eten. Dan heb je een vitamine B12, DHA weet ik niet zeker, maar misschien, en een D3 supplement. En dat is vrij goedkoop, dus dan zet je een paar kippen op je erf. Dat geel aan hem, eigeel. Dat eiwit is voornamelijk proteïne. Dat raad ik af. Oké, omega's. Dat zijn zeg maar vetzuren. Jouw omega 3, omega 6 ratio moet in de juiste verhouding zijn. Ik weet niet precies wat die verhouding is. Volgens mij is het 3 op 1. En dat houdt in meer 3 dan 6. Voor zover ik me herinner. Maar hou me daar niet aan vast.
Ons huidige dieet heeft veel te veel 6. Het heeft veel te veel 6, dan gaat het uit balans en dat heeft een negatief effect voor het lichaam. Je wilt het balanceren met de juiste vetzuren. Wat ik heb begrepen is dat groene bladeren heeft heel veel van die omega-3. Dus als je heel veel groene bladeren eet, hoef je er eigenlijk niet meer druk te maken over je vetzuren. Dat hoef je eigenlijk niet eens meer te checken. Als je genoeg groene bladeren eet, dan gaat dat in goede balans. Anders heb je andere dingen, bijvoorbeeld chiazaad. Ik weet niet of jullie dat hier hebben, het is een hele kleine zaad. Oké, dat is eentje die heeft heel veel betere omega-3 dan, meer omega-3 dan omega-6. Dat is goed om te balanceren. Lijnzaad. Het lijkt op sesamzaad, maar het is bruin van kleur. Welke? Onze drugstof is oké. Lijnzaad is ook hetzelfde. Hennepzaad, dus zeg maar cannabis, maar dan heb je twee soorten. Je hebt cannabis sativa, die wordt gebruikt voor THC, om high te worden, voor geestverruiming. En dan heb je hennep, zeg maar, die minder THC heeft en die wordt gebruikt als industrie, dus bijvoorbeeld voor vlas. Ze hebben een soort sterke touw, ze maken touwen ermee, ze maken kleren ermee, ze maken zeilen ermee voor schepen en dergelijke. En die zaad daarvan, meestal is het die zaden die ze gebruiken. Het heeft bijna geen THC, misschien 0,02%, dus het heeft geen effect. Die zaad is heel goed. Het heeft alle proteïnen die je nodig hebt en die omega-3, omega-6 is ook een hele goede verhouding. Hoe heet dat? Hennepzaad. Hennepzaad of hennepzaad. Zeg maar, ik weet niet specifiek daarover, maar het zou kunnen. Ik heb ook wel eens gehoord, als je geen melk kan maken, dan kan je bijvoorbeeld wortelsap, heb ik ook gehoord, dat is ook een hele goede. Wortelsap geven aan die baby. Is goed. Ja, dat mag. En zeewieren zijn toch ook goed in deze? Sorry? Zeewieren. Ja. Oké, is goed. Zeewieren zijn toch ook goed? Zeewieren zijn ook heel goed. Ik eet zelf wel eens wat van bijvoorbeeld zeekraal. Dat is geen dier, het groeit op die kanten langs de zee. Maar zeewieren zijn zeg maar groenten die in de zee groeien. Algen en dat soort dingen. Ze zijn goed ook om te eten. Ze zijn een beetje zoutig, dan krijg je goede zouten binnen. Heel vaak heeft het jood, organische jood. Jood is belangrijk voor onder andere de thyroid gland. Schildklier. Jood heb je nodig voor je schildklier, maar niet supplement jood is goed. Ja, dat mag je, dankjewel. Niet die inorganische moet je niet hebben, je moet die organisch hebben. En omdat het een plant is het zeg maar gestructureerd op een andere manier, dan kan je lichaam het beter opnemen. Als je die andere neemt, dan kan het problemen veroorzaken juist. Dus zeewieren zijn daar onder andere een bron van. Algen, je hebt allemaal dulzee heet het. Dulzee heb je. Quinoa. Nee, de quinoa is een zaad. Dus het wordt verkocht als een graan, maar dat is een soort zaad. Is dat niet goed om te consumeren? Ik raad het, als het niet nodig is, zou ik het niet doen. Maar het is goed als overgang. Het is beter dan dingen als bijvoorbeeld rijst en tarwe. Liever dat. Nee, maar met blauwgrond, want u had het over de zaden. Ja, ik zou het niet eten in een rauwvoedsel dieet als het niet nodig is. Nee, niet voor mij, nee, kruiden. Oh, oké, ja, precies. Ja, je kan het zeg maar als in de overgang, het is beter dan andere granen. Die moringa, hè? Ja. Die krijgt zo'n Een boon. Ja. Boon maken ze. bonen ook eten, ja. Dat is Bonen kan je bitter. eten zodra die niet hard is. Als die nog zacht is, groen is, dan kan je het eten. Ja, maar ze zijn zoete bitter. Ja. Ja. Ja, heb ik volgens mij ook begrepen. Wat is gebeurd? Het wordt gebruikt om te maken te zijn van Afrika. Klopt. Dus daarom moet je daar niet te veel ervan eten. Want wat zou het in je lichaam doen? Ja? Wat zou het in je lichaam doen? Het gaat dan te veel zijn. Ja, maar je bent 70% water, laten we zuiver zijn. Ik weet niet, het kan zijn. Het kan zijn. Het is heel sterk. Ik had het bij Dennis genomen. Wat heeft u genomen bij Dennis? Ja, dus die moringa vrucht. Aha. Het is heel sterk.
Ik heb begrepen dat die moringa ook een B12 bevat. Andere planten hebben ook B12, maar ze zijn niet actieve B12. Dus bijvoorbeeld spirulina. Het is 7 maal calcium, 7 maal dit, Ja, 12 maal dat. Een heleboel. Dus ja, die onderzoek. Is goed? Ja. Is goed. Ik denk dat we nu afsluiten. Dan gaan we morgen verder. Ik ben blij dat jullie er waren. Zouden jullie alsjeblieft ook even Maar die moringa, het is bitter hoor. Het is bitter. Maar die blaadje niet. Dat blaadje smaakt er gewoon heel lekker. Ja. Dan kan je gewoon rauw zo eten, thee maken. Ja, klopt. Het is heel lekker in salade. Is goed dan? Dan blijft het zo. Dan morgen. Ja, ja. Oh, dan ben ik helemaal vergeten te zeggen. Ja.